Akoestische set, zetten. Duo Doublon, klinkt internationaal, maar ze komen gewoon uit Friesland. Wij, twee dames die prachtig mooie vestjes doen. En misschien ook nog een special guest aan het eind van dit programma. En er kan heel soort mensen oren en achter de bar te zitten. Dus we daarom belangrijk, ze er lekker bij. Dit is een vrede mikkie bij Noorderwind Live. En we draaien eerst muziek van Ellie Goulding. Fire and ice, this love is like fire and ice. This love is like rain and blue skies. This love is like sun on the rise. This love got me rolling the dice. Don't let me lose. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while. With every breath a new day. With love on the line. We've had our share of mistakes. But all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters in bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while, 'cause we were young and unsure. With love on the line, what if we both would need more? But all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. Still falling for you. Falling, crashing to my arms. Love you like this, like a first kiss, never let go. Falling, crashing to my arms, never breaking what we got. Falling for you. Still falling for. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. All for me. And just like that, all I breathe is you. What I feel is you. You are all for me. I'm still for. And just like that, all I breathe is you. All I feel is you. You are all for me. No one can let me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Ellie Goulding draaien. Still Falling for You. Prachtig mooi beeld. Voor de mensen die de radio voor haar een fantastisch koor zit al vast kleur. Ze gaan een kledingvastschrift mee krijgen. Ben dit je verste kleur? Een beetje oranje-zwart of net? Nee, dat wisselen we af. Ja, hè? Langs is het al bij Vocal Chain. Ik sinds 2003, dus best een tijdje al. Ja, wat wie de onleiding? Was het echt een goed koor, zie je? Of wie het een beetje gezellig is? Nee, goed koor. Goed koor, hè? Ja. Uit welke hoeken van Friesland kom je een beetje? Een beetje de Zuidwesthoeken. Ja, ja. Hoe lang is het er al bij? Een jontje hier. Oké. Ja. En dat verveelt nog steeds net? Nee, ik vind het fantastisch. Met familie. Ja, ja. Hartstikke mooi, man. Goed, dat is het koor. Dan zit ook iemand achter de vleugel. Je bent de verste buggelieder? Ja. Nou, leader. Nou, ik ben meer... Hij buggelieder. Ja, nee, ook niet. Ik net. We hebben een beperkt aantal nummers met piano, maar de meeste nummers zijn a cappella. Oké. Dat is toch wel ons handelsmerk. Ja, precies. Valt de piano hoort of niet? Prima. Ik heb er al eerder op gespeeld, hoor. Ja, dat is mooi, man. Goed zo. Waar de baas hier dan nou eigenlijk voor hem? Is er een baas of zo? Of is dat voor de, ja, is dat voor de baas?
Dat baas, welk nummer gaan hun spelen? Zij gaan zingen De Zee van Treintje Oosterhuis in een arrangement van mezelf. Fantastisch koor. En ik wens je een heel soort succes. Live op radio en televisie. En Close Harmony mag dan zeggen. Dus is het koor in ieder geval Vocal Chain. Soms zijn de zeeën ik alleen. En is zij net als iedereen. Als ik onder haar golven lig, dan laat ze mij er niet doorheen. Dat is de zee. En eigenlijk zijn wij allemaal net zo, dat we ver onder de spiegel willen gaan, maar daar waar alle liefde zit. Maar we zijn te bang om het toe te staan. Wie neemt me mee? Wie neemt me mee? Wie durft te beginnen? Wie laat mij zien hoe mooi een mens kan zijn van binnen? Wie leidt de weg? Wie durft te voelen? Ik draag het licht, jij hebt het zicht. Kom met me mee, het oog van de zee. Na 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 na, na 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 na. Kom met me Fantastisch. Wat een mooi koor. En het goede nieuws is, ik kom er straks nog weer rond voor een tweede. En mogelijk nog een derde noemen. Vocal Chain. En pro de dames. En hoe zit het met de heren? Bas, wat is het? Ja, Soprano? Bas. Soprano, Basborst. Zit er lang bij? Nou ja, al een periode, ja. Hier op 4, 6. Het is meer. Je moet oefenen in Haasje, zeg. Ja, in de Maritieme Academie. Ja. Het werk dan of niet? Ja, maar al aan de bak. Ja, als je op televisie komt, dan maak je een goed jongen. Dan. Ja, maar het klinkt ook fantastisch. Ik bedoel, Dankjewel. dit doe je net even op een wijze. Nee, dat is net even niet in Jelle gekleerd. Nee, echt net. En een lekkernij zit er meestal? Nou, dat lukt dan in dit geval niet, want om 10 uur moeten we eruit, want dan gaat het alarm erop. Oh, serieus? Ja, serieus. Dat is wel jammer. Want, Met zweet op een kop dus haast. ja, dat wel. Maar ja, het is wel heel gezellig, dus dan doen we dat wel eens ergens anders. We praten straks verder en we krijgen nog meer van dit prachtige koor hier in Noorderwind Live. Maar eerst de muziek van Maroon 5. Say, hey now, baby. Oh, mama, don't play now, baby.
say, hey, hey now, baby. So let's get one thing straight now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. At the house on you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? You gotta tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Been wishing for you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? Games. Are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better. Are we too grown to change? Are we too grown to mess around? Ooh, and I can't wait forever, baby. Both of us should know better. Ooh, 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 been wishing for you. Ooh, ooh. Try to do what lovers do. Ooh. Maroon 5 draaien we in. Dit is wel even van Noorderwind live. Wat gezellig is, straks meer muzikale optredens. Maar we gaan eerst een beetje vooruitblikken op nieuwe weken. We hadden er jaren over praat, jaren over discussieerd. Maar het zult toch echt wel een keer plak vinden. De iepening van het culturele Ier. Ljouwert Friesland 2018. Nou, Ljouwert zit helemaal op een haast. Dus Freddy Jannes eigenlijk de eerste feest. Nou, en zaterdag Jannes natuurlijk de grand opening. In dat kader van LF 2018 had Johannes Keekstral Pikker te gast hoor. Want die gaan een hartstikke leuk initiatief eigenlijk deel zetten. Lees het zelf nog even in, Johannes, voor de mensen die het mist hebben. Het heet Leen een Fries. De kist mij ook leren. Ja. Net hoort erin, maar... Nou, dat weet ik net. Lees even in het kwart uit wat het is. Nou, Leen een Fries, de naam zei het al. Een kist Friesen lenen, of kist die als Fries uitlenen litten, via leenenfries.nl. En het is een platform, like als marktplaats.nl, alleen nog dan van mensen. Het is een mensenbibliotheek eens. Ja. Maar net dat ik ergens stafzoeken mag, hoop ik. Nou, als dat niet zo onbiedt, dan zou dan kind dat. Ja, precies. Maar mensen die een bepaald talent hebben, die hebben het leuks. Bijvoorbeeld, en ik zit er even bij, als je zegt van ik wil eens een keer een Dij Meijer in met de Noorderwien. Hoe gaat met zijn programma, radio, televisie, hoe bouw je dat op? Dan kun je gewoon melden en dan mij een Dij Meijer Willem Woordpik op tap. Ja. Of met Benno. Ja, of met mij inderdaad. Ja. Benno Oorzinga, want toen best... Ja, vertel het zo maar even. Hoe kijkt die lien en wat dorst dan? Ja, nee, ik ben... dat is een project van de Friese Bibliotheek. En die heeft mij vregen van... we weten dat toch wel eens vogeltjes just. Ja. En was die zelf ook uitlenen. Ik zei, ja, dat wil ik wel. Dat vind ik hartstikke leuk. Dus ik bied mezelf aan als... de kist met mij op stap om vogels te zien. Vertel ik wat over. Ja. Speciaal gebied? Of zij is dat onder de meesten zelf hoor? Ja, ik vind het heel leuk om het dichtbij te beginnen, zeg maar. Dus ik begin met bijvoorbeeld een aantal douen. Hoe kist 2 douen? En die zitten al op uw dak, wist wel. En dan juist er wel koeren. Maar er zijn 2 soorten douen. En die kist dan mooi mijn foefje uit elkaar halen. En dat vertel ik dan bijvoorbeeld. Oh, dat meest nou net zissen zeker?
Nou ja, was dat... Is het uitlezen? Ja. Nou, de heeft de twee de doen die we hier grotendeels hebben. Dus de houdo en de Turkse tortel. En de houdo, die doet altijd... Ik houd van koffie. Of de veel snoorwoord in. Dus daar zit hout erin. Okay. En de Turkse tortel, die roept alleen maar... Turkije, Turkije. Oh, serieus? Ja. Dus als er een van die beide loeren is... Dus dat is hout. En... dat is Turkije, dus de Turkse tortel. Nou, zo. Ja, dat is maar wat horen. En qua uiterlijk ben ze dus vrijwel sabot hetzelfde dat ze... Als er net een hoop vogeltjes, dan bent wat doen al best moeilijk uit elkaar te houden. Want ze zijn bijna aardig griers. Dus dan is dit een mooi foefje. Ja, nou goed, via Lene Vries, als je nog uit Friesland komt of de boeten als toerist, je zegt, nou, ik wil een dij met Benno op stap. We gaan naar vogeltjes zien in Friesland, dan kan het dus via site en dat platform natuurlijk. Maar wat leuk hier, en leuk dat ik zelf woonbeheers. Want ik neem aan dat dit al vrij lang dorst. Het vogeltje bedoel je? Dat heb ik van heel jong. Dat heb ik geleerd van mijn huid. En ik vind het heel leuk om daarover te vertellen en die kennis hoe te brengen. Maar had je wel het geduld om mij al die leken op paard te hebben? Ja, het voordeel is, dat vind ik juist heel leuk. Ik vind het gewoon heel leuk om mensen die er nog niks van weten, maar er wel wat van weten willen. Vind ik heel leuk om daar wat over te vertellen. Ik weet net alles, maar ik weet ondertussen na 20 hier wel aardig wat. Dus dat vind ik leuk. Dus zelf wel van dit soort reizen? Ik bedoel, dan boeten Friesland, dat zei ze echt 2 weken lang naar Schotland of nee, weet ik ver. Nou, het staat nog op mijn verlanglijstje, maar het is aardig prijzig. Ik zo'n vogelreis. Ja, en ik ben toch over het algemeen iets meer de grieze massa die mij doet aan dat soort reizen. Dus ik zie ik nog een manier om wat meer. Dus ik vind het heel leuk om jonge mensen mee te nemen. En dat vind ik wel, dan gezellig, wist je wel? Ja, ik kan me voorstellen. Nee, daar heeft hij hartstikke gelijk in. Wat een leuk voorbeeld, Johannes, van wat kan in principe dus. Ja, en Benno leert haar uit via Lene Vries, maar Benno wie zei dus ja dat ze stadig gewoon ding begonnen is te doen voor Lene Vries, dus ze werkt het ook nog voor Lene Vries. Onder oren had ze een hele vinger in de pap voor het stampotbuffet van Nijwijk. Ja, daar mag je wat meer over vertellen. Ja, in het openingsweekend van Culturele Haaststad, dan zit de hele stad op een kop, zoals het zei, en op vrijdag de hele provincie. Maar de sneeuwende joenen, zo'n 20e, dan is overal in de stad wat te doen. En zo ik in de splinternije bibliotheek in Ljouwert. De Biep heet er nou, hè? Ja, de Biep, ja. En daar horen wij een stampotbuffet van Lene Vries. De kist vergees aanschouwen, maar dat moet wel betalen, maar betaal met je verhaal, zeiden wij. Dus Liekers Benno die zullen wat vertellen kennen over vogels en waarom wat ze daar zo'n passie voor had en zo wat hinnen. En zullen mij wat oren dingen vertellen over wat voor onderwerpen als ik me bedenken kist. Dat hebben we van Sijs Onzoon en daar mag hij voor aanmelden en dat mag ik gauw doen via lenevries.nl. Want die tafel rint al aardig vol en we blijven aan het rappelskielen, dus... die wij voor in ja, daar hebben we meestal voor. Ja, dat moet ik bekennen. Maar dat wordt van zijn zoon. En vanaf zo'n uur dan geven we terug met proeven. Maar dan wordt het een proeverij van Friesen. En dan kan elke niet inbinden in de bibliotheek in de Blokjespoort. Blokjespoort. Begint naar West. Begint er echt fantastisch uit te zien. Die verbouwing is echt heel mooi ontslag in daar. Dus laat je u inspireren. Maar misschien wel Benno een prachtig mooi verhaal. Want dit de laatste mooie vogel die Sjoen Harst. De lijst op mijn livelist, zei je dat dan? Wie de Iberische tjiftjaf. En wie die? Vlak bij Lauwert. Okay. Ja, het kan zo dichtbij soms. En verleden let nog van zijn duilscherm? Nee, ik heb me... Kom je er wonen, hè? Nou, die mag we horen. Ja. Nou, nee, het grappige is, ik heb net die sjoen, want in de vogelwereld die het horen is scoren. Dus dus ik heb alleen nog jaard. Dus ik heb mooi zitten letten. En het gaat om de waarneming en let ze mooi vliegen. Ja. Leuk om te weer. Goed, Lene Vries, .frl neem ik gewoon? .nl. Oh! FRL ken ik. Ja. Voor meer informatie en meld je dus om voor dat lekker eten en daarna de mooie verhaal denk ik nog bij met die openingsweekend van de Culturele Haaststad. Leuk dat we weer. Dankjewel. Dankjewel. Succes. En sorry voor mijn grove grapje. Ik bedoel net serieus, hè, dat ik vogelsdel shit. Hou maar op. Nou goed, je weet me nooit. Romy Cage, hoi. Hoi. Wie heb je meegenomen? Ik heb Born meegenomen op de toetsen en Michael op gitaar. Ja. Jullie doen een rondreisje in Nederland. Want vanmiddag Leeuwarden, vanavond Amsterdam. Morgen Groningen, Eurosonic. Gaan we straks nog even over praten. Maar jullie maken wel kilometers dit weekend. Ja, het is een heftig weekendje. We komen uit Zeeland, dus het is de andere kant van Nederland letterlijk. Nou, te gek dat jullie er zijn. Het hoe en waarom vertellen we straks wel. Graag een live nummer voor jullie. Welke beginnen jullie mee? Dit is onze nieuwe EP, dit is Mondays. Live in Orrin, Romy Cage.
I work it on Mondays, keep going on Tuesdays. In the middle of the week, well, I better leave it, but I still speak up. Tiptoeing on Thursdays, exploding on Fridays, but Saturday and Sundays, what make this up? I'm falling in and out of love, oh, you got me confused. I'm walking in circles and chase the truth. Nothing to fantasize about, just opposite angles. Give up and untangle is left to do. I know, no, what's bottled up should run out freely. But now stop. I work it on Mondays, keep going on Tuesdays. In the middle of the week, well, I better leave it, but I still speak up. Tiptoeing on Thursdays, exploding on Fridays, but Saturday and Sundays, what make this up? You walk in and out my life, up around every value and everything that I'm used to. You mean it well. Is it a dream or sacrifice? Am I winning or losing? And if I trust and I choose to break this spell, I'm singing like, oh, oh, what's bottled up should run out freely, oh, oh, but it's taken oh so long, you know that, oh, oh, I fight against them with these feelings, oh, oh, make it stop. I work it on Mondays, keep going on Tuesdays. In the middle of the week, well, I better leave it, but I still speak up. Tiptoeing on Thursdays, exploding on Fridays, but Saturday and Sundays, but make this up, we make it up. I work it on Mondays, keep going on Tuesdays. In the middle of the week, well, I better leave it, but I still speak up. Tiptoeing on Thursdays, exploding on Fridays, but Saturday and Sundays, we make this up. Your stronger streams may change next move. Always I float back to you. Romy Cage, kom uit Zeeland wij. Via uit Amsterdam, kom eens morgen uit in Greensland. En wij gaan straks terug met Noordwing Live. Wanneer heb jij je voor het laatst verbaasd over een onthullende reportage? Laten raken door een aangrijpende nieuwsfoto? Of gelachen om een hilarische column? Ontdek wat de krant met jou doet. Test nu 2 kranten naar keuze, tot wel 4 weken gratis. Ga voor de actievoorwaarden naar krant.nl. Inverkoop, uitverkoop. Alleen deze maand inverkoop-uitverkoop bij Hyundai. Met €1000 extra inruilvoordeel voor je huidige auto en tot €2000 voorraadvoordeel. Taxeer je auto op Hyundai.nl. Laatste week, mensen. Laat P&O Ferries je meevoeren naar de heuvels van Yorkshire en voel het hoge gas langs je benen glijden. Deel verhalen met de locals in de pub. Bespaar tot 15% op jouw reis naar Groot-Brittannië. Boek tot en met 28 februari en besteed meer tijd om te genieten. P&O Ferries, jouw trip, jouw schip. Voorwaarden van toepassing. Verlengen of overstappen? Iedereen is welkom bij Phonehouse. En combineer je een Vodafone-abonnement met Ziggo, dan ontvang je non-stop gratis extra's zoals dubbele data en €5 korting. Kom naar Phonehouse Heerenveen of een van de andere winkels in Friesland. Kijk op phonehouse.nl. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij.
Als dus terug bij Noorderwien Live. En optredens onder andere van Romy Cage. En dat prachtige koor waar we het te gast hebben. Maar eerst het nice met Dieter Seijers. De slachtenmarathon gaat het hier net terug. Er bent min kaarten verkocht. De tocht zou houden worden in het weekend van 31 augustus en 1 september. Het ging om een speciale editie vanwege culturele haardstad. Voorzitter Anne-Jochem de Vries van de organisatie koer net over zoals dit besluit nemen. Ja, als het net zo maar op. Maar de grens leidt wel bij wat je met elkaar verantwoord kennen. En wist wat speelt is dat mensen een bepaalde duidelijkheid hebben. Er moeten contracten afsluiten worden, er moeten materialen alvast besteld worden. Want het wordt een heel druk hier, 2018. Dus dat gaat over verschenningen met wc's, generatoren, podia. Dan moeten we nou verder. Dus het wordt hier niks iets. Kunnen we nou verder of kunnen we net verder? Bewoners van verzorgingshuis Beukelaar in Sint-Anne die moeten als een oorlogweken in haar appartement blijven. Om verdere verspreiding van het norovirus voor te komen ben alle activiteiten in het huis aan zijn. En het is dus net echt een gezellige periode voor de bewoners, uit directeur Aatsie Tadema. Mensen die voelen zich toch wel een zekere mate van eenzaamheid. Ook de familie vragen wij dus om zoveel mogelijk buiten de deur te blijven. Dus je kunt wel begrijpen, leuk is aas. Tientallen bewoners en tientallen personeelsleden ben niet tussen besmet of hebben het norovirus al onder de leer hoorn. Tadema hopen dat het slimste achter de reg is, maar jood kwamen er ook weer nieuwe besmettingen bij. 2000 wie een record hier voor de export van Nederlandse landbouwproducten. In vergelijking met 2016 nam de waarde van de export daar met liefst 100%, onthast 92 miljard euro. Vooral de zuivelsector, de belangrijkste sector voor Friesland, hier toch flink hegere prijs en een prima hier, zei economieredacteur Gerrit de Boer. Dat is echt de grootste groeier. Wij zijn 21% volle groter dan alle andere sectoren. Dus hier appels en sierteelt en dat soort dingen. Dat is echt de zuivelsector is de grote motor. En daar is natuurlijk de prijs van zo'n 25 cent naar 24 cent. En zelfs nog verder omheen gegaan. Er is wel wat volumegroei, maar het grootste deel komt toch echt uit die prijs voort. 2 Friese bedrijven hebben een prijs gewonnen op een internationaal wettercongres in Abu Dhabi. Hydraloop, dat onder andere op de wettercampus in Ljouwert zit, had een prijs gekregen voor zijn wetterrecyclingsysteem. Dat systeem vangt het wetter op dat in de badkamer en de wasmachine broekt wordt, wanneer het schoonmaken wordt. Meer dan de helft van het wetter wordt dan opnieuw broekt. Het bedrijf Witteveen en Bos, dat onder andere op het Jereveen zit, had een prijs gekregen voor een filter dat medicijnresten en bestrijdingsmiddelen uit het wetterhelje kan. Van het waar, de lucht is bruin, er zijn buien met kans op hagel en wierte sneeuw. Er zit een matige, want vrij krachtige west-zuidwestenwind en het is 5 graden. Vannacht is het om het vriespunt heen. Kijk, met Bolderman. 4 of 5 dagen geheel verzorgd naar de lichtstad Parijs vanaf €99. Bolderman, voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Weet je wat ik zo goed vind aan Beter Horen? Ze helpen me ook met vragen over mijn eigen risico. Beter Horen werkt nauw samen met alle verzekeraars. Meer weten? Ga naar beterhoren.nl of bel 0800 0200 159. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Zit je nu in je auto? Kijk dan eens goed om je heen. Kijk eens naar je stuur, je spiegels, je dashboard. Het lijkt wel alsof alles een beetje meer glans heeft. Alsof het wat nieuwer is. Misschien zie je het zelf niet, maar je auto is €2000 meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang alleen van 29 januari tot en met 3 februari... €2000 extra inruilwaarde, €250 gratis accessoires... en €500 gratis brandstof. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je Autotelex inruilwaarde op opel.nl. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Omroep Friesland, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. We gaan dan even vooruitblikken op het iPop Festival. Ja, dat wordt nog wel even, maar we halen het nam. En er is ook een soort iPop eruit. Dus we zullen met Pieter Boer daar even over praten. We praten ook over een leuk filmfestival in Noorderwien. Ja, leuk, want er zijn alweer connecties met dit programma. Maar dat jij hem aanzien zal je. We hadden dat koor hier nog. Hollow Man, de leuke band. Ach, van alles te doen. En straks nog een optreden van Romy Cage. Maar eerst Portugal, The Man.
my hands on myself. Pick out dust them off, put them back up on the shelf. Just my little baby girl isn't me. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies till the mama call the grave digger. Gone with the fallen leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might have had your fill, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, I feel it still. We could fight a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop flipping for my enemies. We could wait until the walls come down. It's time to give a little to the kids in the middle. Oh, till it falls, won't bother me. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your love is an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Might have had your fill, but I feel it still. Portugal, The Man. Draaien het in deze aflevering dus van Noorderwind Live. Het weekend, en dan hebben we toch een beetje de andere kant op zien van Grains, Eurosonic. Nee, weekend is het weekend van Friesland. Hier ben ik van de culturele haardstad van Europa. Goed, daar hebben we het al even nog aan. Maar uit de Eurosonic gaan hij net hoe live optredens, maar ook bijvoorbeeld forum bijeenkomsten. Dan heb je prachtig mooie discussies. En dan komen we ook bij de act uit, die duwt uit Zeeland via Ljout naar Amsterdam en morgen naar de Grains riet. Kun je er iets van verstaan? Ja, ik doe heel erg mijn best. Ik zie je echt met kijken van, het zal wel. Ja, iets met dat we uit Zeeland komen en iets met Eurosonic. Klopt, ja. En uiteindelijk Amsterdam en biefstuk en ja. Goed zo. Jullie zitten morgen, het is wel aardig, achter een tafel. Dan ga je vertellen over jullie ervaringen, hoe het is om op te nemen in het buitenland. Ja, klopt. We zijn uitgenodigd voor het exportpanel. En dat is omdat we 3 jaar geleden onze debuutplaat hebben opgenomen in Los Angeles. Ja. Dus we mogen daar vertellen over onze ervaringen aan allemaal professionals en mensen uit de industrie. Dus het is heel spannend. Ja. Wat was de aanleiding destijds in ieder geval om daar te gaan opnemen? Kwam het uit jullie zelf of was dat via een label? Nee, dat was vanuit onszelf. Eigenlijk vanuit een droom ontstaan. Want we hebben gewoon gekeken naar welke producers hebben de platen geproduceerd die wij zelf te gek vinden. Kwamen we uit bij een aantal mensen en die hebben we gewoon blind een mailtje gestuurd. Met de vraag van, joh, we vinden het te gek wat jullie doen. En we hebben zelf wat liedjes. Zou je onze eerste plaat willen maken? En toen kregen we dus een ja van, dat willen we wel. Dus toen zijn we uiteindelijk 6 weken in LA geweest met Joe Ciccarelli. Nou, die heeft met Alanis gewerkt, met U2, met heel veel grote namen. Dus dat was een onwijze eer. Dus het is eigenlijk meer een soort van droomscenario wat per ongeluk uitkwam. Maar een heel georganiseerd en allemaal een tweede hypotheek op het huis genomen? Of deed hij het in de loze uurtjes? Nou ja, goed. Dit zijn wel de pro's, hè? Ja, dit zijn echt de pro's. En we mochten ook samenwerken met de bassist van John Mayer. En allemaal van dat soort echte cats. En we speelden in Sunset Sound. Echt ook zo'n studio met de naam. Dus ja, dat geven ze niet cadeau. Dus we hebben daar een hele crowdfunding voor opgezet toen. En die hebben heel succesvol afgerond. En al onze eigen spaarcentjes erin gegooid natuurlijk. Dus ja, het is een investering, maar dan heb je ook wat. Dat ben ik met je eens. Is alles, ik bedoel ik niet zwart-wit, maar toch een beetje gevoelsmatig. Alles daarna niet minder dan? Nee, ja, het is al heel anders. De LA met grote jongens. Ja, dat was een onwijs toffe ervaring. Maar het is heel anders. Het is gewoon elke keer een andere ervaring. Ja. Nou, en afgelopen tijd ook weer in de studio gezet? Ja.
Ja, gewoon dichter bij huis in Utrecht. Ja, dat klinkt wat goedkoper, maar hoeft niet minder te zijn. Nee, want we zijn echt super blij mee. We hebben samen met Martijn Groeneveld mogen samenwerken. Die heeft platen van Kensington gedaan en Blauwtsoen. Echt hele toffe dingen gedaan. Dus nee, we zijn hartstikke blij daarmee. Dus, Muziek moet uiteindelijk toch uit jezelf komen. Hè? Zo is het, ja. Wat ga je morgen vertellen? Een beetje de rode lijn. LA, Amerika. Doen of niet doen? Doen. Altijd je hart volgen en altijd gaan. Ja, als je die kans krijgt, is once in a lifetime. Dus altijd doen. Nou, straks meer ervaringen over LA, maar zeker over het laatste plaatwerk ook. Utrecht is opgenomen. Het was niet een volledig album, hè? Het is een EP, dus 5 liedjes. Ja. Dus nee, nog niet een volledig album. 5 is al heel wat. Ja. En mooie liedjes ook, want ik heb jullie graag te gast. Welke gaan jullie nu doen? Dit is When Love is a Losing Religion. Okay, Romy Cage. Who are you? Who are you to me? Can you show me what lies beneath? When love is a losing religion, who am I? Am I all that I seem in your eyes? Is there something that I better hide? Now that love is a losing religion, I never cared that we're not the same, but it seems like you need us to be. Now if squares must be around, then I'd rather miss out. It's a band that breaks equality. Who are you? Stranger I knew all about. Ain't it strange if you speak that out loud? Now that love is a losing religion. Oh, and who am I? Do I fit the box you defined? When there is so much of me that even I can describe. Love is a losing religion. Oh, I never cared that we're not the same, but it seems like you need us to be. Now if squares must be around, then I'd rather miss out. It's a band that breaks equality. If squares must be around, then I'd rather miss out. It's a band that breaks equality. Now it seems like you need us to be. And how can I give up on everything I am? How could you ever want to make me? Don't make me, 'cause we're one but not the same. Don't you make me, 'cause we'll never be the same. We never should be the same. Never be the same. Never be the same.
Mooi, heel mooi zelfs. Dankjewel. Straks verder. In het Engels. Dat verstaan we tenminste. Hè? Ja, hartstikke mooi. Goed zo. We gaan straks nog terug met het koor. We krijgen nog een leuke plaat die we draaien. Maar we gaan eerst even praten over een evenement dat Takkum Wieken is. Ook het goed uitsprek Kleren Kim, zoals ik het zo goed. Kleren Kiemen, ja. Ik zal het even vertellen. Wij hebben regelmatig hier fotografen, amateurfotografen te gast. En die ben je dan de hele middag lekker onder de slag. Charles Storm is er een van. Maar die is ook lid van een filmclub. Zo is het, hè? Ja, zo is het. Ja. Ik ben voorzitter van die club, joh. Oh, voorzitter zelf? Ja, ook nog, joh. Ja, dat net een jasje. Ja, ik denk zo mijn jas aantrekken. Ja, had ik voor jou toch gedaan, hoor. Ja. En hij is echt een bestuurslid, of net? Ja, nou, hij is een zeer actief lid, maar hij is wel de directeur van de regio. Kijk. Ja. Vertel eens, Auke de Witte, leuk dat is de best. Want na een week heb je een feestje, maar eerst even hoe je een filmclub. Wat voor club is het precies? Nou ja, dat is correct, maar toneelclubs en fotoclubs. Wij maken films. Ja, maar dan had de clubs die een protfilm zien. Dat is meestal niet zelf meidje. Nee, wat ik correct niet zei, hè, van... toneelclubs die ben maar toneel bezig, fotoclubs die ben maar foto's bezig. En wij binnen dus maar film bezig. In de zin van, wij maken zelf films. We hebben een hele grote leden die op alle mogelijke manieren maar film bezig binnen. En het zelf maken dus. Nou, wat voor soort van films? Want, maar we dan tegen speelfilms of bijvoorbeeld documentaires? Kist het zou ik net bedenken. Echt in de breedste zin van het woord? In de breedste van alles wat. Speelfilms door we geregeld. We hebben ooit wel eens wat speelfilms maken die voor Omroep Friesland uitgestuurd binnen. Maar we maken muziekclips, we maken documentaires. Er zijn mensen die maken bijvoorbeeld trouwreportages of reportages van begrafenissen. Dus er zit van alles wat bij. Mooi stel freaks bij elkaar dus. Nou ja, het leuke van een filmclub is natuurlijk wel, er heeft alle mensen maar verschillende deskundigheden. En de amateurfilmers die zijn alleen nog bezig. Nou, het voordeel van een club is dat je mensen erbij hebben die ik wat oors kennen. En in orenonderdelen goed ben. En daardoor kun je dus met elkaar hele leuke films maken. En techniek natuurlijk, hè? En techniek, ja. En die gaat ongelooflijk snel in de filmwereld. Ja, als wij filmpjes ramsjoggen van hier of 10 vrienden, dan denken we van, oh, dat we dat worden. Ik heb een smartphone in de boes en een collega van mij maakt er al dagelijks televisiereportages zelfs mee. Je kan gewoon filmen in 4K. Altijd even goed en mooi is als een hele dure camera is een tweede verhaal. Maar die techniek gaat ongelooflijk snel, die ontwikkelingen. Ja, ik vind het ook minder van belang. Het gaat eigenlijk volle meer om het verhaal. Dat het een goed verhaal vertellen kist, dan om de techniek. Want Sint-Wurg kent iedereen het inderdaad. Dat maakt het tagonkelijk natuurlijk. Ja, dat is het leuke ervan. Nee, Wieke, prachtig weekend natuurlijk uitzocht. Misschien toevallig, misschien ook net trouwens, vanwege het hier ben ik van het cultureel hier. Maar je maakt na weekend vreed. Hebben een leuk feestje. Ja. Vertel. Nou, dan hebben wij dus Kleren Kiemen Open Filmfestival. Ik zou bijna zeggen het een internationaal filmfestival. Maar ja, het is in ieder geval een interregionaal festival. Want uit heel Noord-Nederland komen mensen dus hun films zien laten. En het is eigenlijk natuurlijk de opening van culturele haast. Ja, toch? Ja, zullen we dat toch maar gewoon van mij zien? Ja, precies. Ik ben er helemaal voor. Lange films, korte films, documentaire, alles is te zien dus? Ja, alles is te zien. Okay. Er zit inderdaad, volgens mij zit er 1 of 2 speelfilms bij. Er zitten wat leuke documentaires bij. Heel nieuwsgierige documentaires. Er zitten wat korte filmpjes bij. Ik zal zelf bijvoorbeeld een muziekclip maken. Ja, okay. Die draait nou ik wel eens voor Omroep Friesland. Dus. Oké. Hoe heet die? Van de Protter. Pieter. Nee, Pieter Wilkes? Van Protter? Nee, de Protter. Gritsje. Oh, Gritsje. Ja. Maar dat nummer van Boudewijn de Groot misschien? Ja, precies. Maar zijn we ziek? Ja. Oké. Oh, die clip was te maken. Ja. Oh, wat leuk joh. Ja. Best u amateur, semi-professional, hoe maak ik het zien nou? Nou, ik ben gepensioneerd. Ja. En... Ja, dat zei ik nog. Nee, maar dat festival is eigenlijk voor amateurs bedoeld? Ja, het is puur voor amateurs. Ja, en het gepensioneerd zijn, dat houdt in dat ik wat meer tijd heb om met de hobby bezig te wezen. Heerlijk. En dat is toevallig filmen. Ik mag nog even, anders kom ik bij je, want ik maak graag filmen. Ja, nog even wat Italiërs. Zo, wij hebben in de jury hebben Mirjam de Wit vregen. En dat is natuurlijk wel heel nieuwsgierig, hè? Dat je een professional hebt die dus over uw films van alle sizzelen kent. En daar kunnen we dus een product van leren. Dus als er dan nog mensen binnen die denken van ik wil eens wat en ik wil wel eens zien hoe gaat dat op zo'n filmclub. Nou, dag een week vrij, dan kun je van alle van harte welkom. Want dan kun je zien van hoe wij dat doen en wat voor leuks of dat te zien is. Hoe let? Waar? We achten in multifunctioneel, hoe heet het? Kamergaburen. Kamergastdienst. Ja.
Oké, en de site waar mensen meer informatie vinden kunnen? www.klerenkiemen.nl. Heerlijk. Je maar enthousiasme alleen al. Is al fantastisch. Aanstekelijk. Ja, maar dat is echt geweldig. Plezier Nijweken. Dank u wel. Ja, dank u wel. Hartstikke mooi. Goed, kinderen op site. En Nijweken dus vreed van jou wachten. En dan kwam een hele mooie film, Jonne. Documentaires en alle horen dingen met meidje. En waar wit die eigen film wil zien sturen. Dat zou helemaal mooi wezen. Straks verder met het koor. Maar eerst muziek. En ik ben even zien welke platen ik alweer draaien gaan. Shepherd, Coming Home. I've been stuck in motion, moving too fast, trying to catch a moment, but it slips through my hands. All I see are long days and dark nights. I'm lost without you, but I'm on my way, so hold tight. I'm coming home tonight, meet me in the valley where the kids collide into the morning. Oh my God, my town is coming alive. I'm coming home tonight, I know you're ready for the sparks to fly into the morning. Oh my God, my town is coming alive. 'Cause I'm coming home to. Yes, I'm coming home to. Don't wanna spend my whole life catching my breath, 'cause I've been running round and round and round and I got nothing left. There's nothing like a sunset skyline to let you know you're almost home. So breathe in and hold tight. I'm coming home tonight, meet me in the valley where the kids collide into the morning. Oh my God, my town is coming alive. I'm coming home tonight, I know you're ready for the sparks to fly into the morning. Oh my God, my town is coming alive. 'Cause I'm coming home to. Yes, I'm coming home to. Time has a way of diluting emotions, but I won't let distance get in between us, no. Oh, I'm coming home tonight, meet me in the valley where the kids collide into the morning. Oh my God, my town is coming alive. Coming alive. I'm coming home tonight, I know you're ready for the stars to fly into the morning. Oh my God, my town is coming alive. Yes, I'm coming home to. Shepherd en Coming Home. Brengt ons weer bij het koordienst tussen weer mooi gekleerd zit. En de begeleider, wat is dit? Voor een stem... Ja, dat is een stemvork, maar ik ben bang dat ze mijn stem niet goed kunnen horen, dus ik sla de tonen even op de piano aan. Oké, nou doe maar even. Zal ik dat maar even Ja, doe maar even. Ja, ik heb dat even live meekrijgen. Zie, dan kan het koor een beetje... Hey. Team from Harry's Game. Vocal chain, dames en heren. Live in Ordewien. Follow the dog, follow the day.
Wauw. Terug te applaus hier voor Vogeltje in het koor van deze middag. En nou nog even hingen blijven, dan straks nog een tweede nummer, ken je dat? Ja, mooi. Hartstikke mooi. Team from Harry's Game weer dit trouwens. Origineel van Clannad, maar dit keer dus uit via terug Vogeltje. Wat mij onbelangrijk, graag dadelijks. Wil jij werken voor een betrouwbare en betrokken werkgever? Kom dan aanstaande zaterdag naar de Banenmarkt van Abiant Uitzendgroep. Al onze vestigingen zijn dan open, dus ook die bij jou in de buurt. Schrijf je in op abiant.nl/banenmarkt. Abiant, dat komt goed. Wanneer heb jij je voor het laatst verbaasd over een onthullende reportage? Laten raken door een aangrijpende nieuwsfoto? Of gelachen om een hilarische column? Ontdek wat de krant met jou doet. Test nu 2 kranten naar keuze, tot wel 4 weken gratis. Ga voor de actievoorwaarden naar krant.nl. Hi, ik ben Bart. Als TN'er, typische Nederlander, ben ik dol op extra's. Extra's die je echt wat opleveren. Inderdaad, stem van SNS. Zoals die rente op je betaalrekening tot €5.000. Ja, en we hebben tijdelijk nog een extra. Meen je niet? Als je nu overstapt naar SNS betalen, krijg je €50 cadeau. Dus heel veel extra's en een extra. Ja. Nou, dat is een bank die het snapt. Bekijk de actie op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. Ook voor Skoda-rijders betekent een nieuw jaar nieuwe goede voornemens. En dat is hard werken. Meer naar de sportschool. En op 2, 3. Net wat vaker langs oma. En elke zaterdag kijken bij het sporten van de kinderen. Dus kun je wel wat hulp gebruiken. Daarom komt Skoda met de Private Lease voordeelweken. Zo rij je nu een supercomplete Skoda Fabia van 279 voor slechts €249 per maand. Dat is elke maand €30 voordeel. Op basis van 4 jaar en 10.000 kilometer per jaar. En wie nu beslist, kan direct wegrijden. Kijk voor de actievoorwaarden op skoda.nl. Skoda. Simply clever. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Het is nu opruiming. Kom dus gezellig een dagje korting shoppen. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. ...24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Wouter Balgemoed met het NWS Journaal. Minister Bijleveld van Defensie zegt meteen aan de slag te gaan met de aanbevelingen van de commissie die het ongeluk met een mortiergranaat in Mali onderzocht. Bij dat ongeluk vielen 2 doden. Volgens de commissie van der Veer heeft Defensie structureel te weinig aandacht voor de veiligheid van de militairen. Bijleveld noemt de toon van het rapport hard. Volgens haar moet de veiligheid inderdaad beter en ze neemt alle aanbevelingen over. De commissie vindt onder meer dat het leger een speciale veiligheidsdirectie moet krijgen. De Aldi stopt in Groot-Brittannië en Ierland met de verkoop van energiedrankjes aan kinderen onder de 16. Vanaf 1 maart moeten kopers met een ID-kaart bewijzen dat ze 16+ zijn. Ook andere Britse supermarktketens hebben een verkoopverbod op energiedrankjes aan kinderen ingevoerd, omdat ze veel te veel suiker en cafeïne zouden bevatten. Begin deze week vroegen kinderartsen in Nederland om een verkoopverbod van de pepdrankjes aan iedereen onder de 18. Maar staatssecretaris Blokhuis van Volksgezondheid vindt dat te ver gaan. De Turkse minister van Defensie zegt dat de militaire operatie in de Noord-Syrische regio Afrin in feite is begonnen. Turkije heeft een troepenmacht in het grensgebied gevormd, waardoor de spanning verder is opgelopen. De Turken zeggen dat de Koerdische strijders in de enclave een bedreiging vormen. De Amerikanen steunen de Koerdische milities in Syrië. Om het lerarentekort te bestrijden geeft Amsterdam nieuwe docenten voorrang bij de toewijzing van sociale huurwoningen. Het gaat eerst om een proef met 100 woningen. De leraren die ervan gebruik maken komen terecht in complexen waar ook studenten en statushouders zitten. Ook in andere delen van het land bieden scholen steeds vaker welkomstpremies aan leraren. Het weer, het is wisselend bewolkt en verspreid over het land komen enkele buien voor, die soms winters zijn. Er is ook wat ruimte voor de zon en het is ongeveer 5 graden. Ook in het weekend winterse buien. 's Nachts en in de vroege ochtend is er grote kans op gladheid. Overdag wordt het opnieuw zo'n 5 graden. Dit was het NWS Journaal.
Ja, ze is het tweede uur alweer van Noorderwind Live op deze vrijdag mei. Een hartstikke leuke, toffe band. Hallo Man zal optreden. Romy Cage zal nog optreden. En ik het koor zal nog een nummer in ieder geval live brengen. Dit alles en nog veel meer. Graag dadelijks. T-Mobile heeft goed zakelijk nieuws. Supersnel nieuws. Want met T-Mobile kun je unlimited zaken doen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Dat is dus unlimited data, bellen, business. Vanaf €29 per maand, exclusief BTW. Gewoon op de zaak. Check de voorwaarden op t-mobile.nl/zakelijk. Het is final sale bij Xenos. Met hele lage prijzen op wel honderden producten. Bijvoorbeeld fotolijstjes vanaf €1. Dus ook voor de allerlaagste prijzen ga je naar Xenos. Lidl is alweer uitgeroepen tot beste supermarkt in groente en fruit. We are the champions! Om dat te vieren spaart u nu voor gratis vitamines. Ontvang bij iedere €10 een zegel en bij een volle spaarkaart een gratis vitamineknuffel. Ongelooflijk! Spaar ze allemaal, exclusief bij Lidl. De hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Lidl is echt een topclub! De ongezouten waarheid. We krijgen allemaal te veel zout binnen. Maar dat heb je niet door. Want het zit verstopt in alledaagse producten. Rookworst, mosterd, kant-en-klare pastasaus. Te veel zout kan je nieren onherstelbaar beschadigen. Dus wie van zijn nieren houdt, eet minder zout. Wat weet jij over zout? Doe de zoutquiz op zoutquiz.nl. Nierstichting. Leven gaat voor. Deze week bij de beste supermarkt in groente en fruit. Verse sperziebonen, 650 gram, €1,69. Zo de knater, dat is goedkoop. En verse salades, 300 gram, voor maar €1,49. Lidl is echt een topclub! Lidl. Opruiming bij Kruidvat. En de kortingen blijven maar stijgen. Nu tot 75% extra kassakorting op alle producten met een gele sticker. Ongelooflijk hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Ontdek de nieuwe Micra, de compacte high-tech auto van Nissan, en laat je verbluffen door de nieuwste technologieën. Zo is de nieuwe Nissan Micra Ace standaard voorzien van navigatie, parkeersensoren en een voordeel tot €2200. Bekijk de Nissan Micra op nissan.nl. Nissan, innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Radio, televisie, internet, op wat voor manier ook. Al je te volgen natuurlijk. En wil je het waarom zien, dan kan je dat altijd nog via uw eigen kanaal op YouTube. YouTube.com/Noorderwind. En snijdenmorgen gooi ik het nog in de verhelling. Heel verhaal straks. Optreden zonder oren hier van Hallo Man. Geweldig leuke band. Joe te gast. Germa een prachtig koor. Romy Cage zal nog optreden. 2 Friese dames. Duo Doublon. En waar weet komt ook nog een soort special guest onder het eind van dit programma. Maar dat zullen we dan straks wel. Eerst maar even een nummer van Armin van Buuren. She walks on late at night as she says her goodbyes. She's close to sacrifice. She knows something ain't right. It ain't easy, and it ain't pleasing. She's just trying to find a way out there. She put out faith in all it's chasing. She's just trying to find love out there. And she cries, I need you.
still feel alive, and nothing satisfies. It ain't easy, and it ain't pleasing. She's just trying to find a way out there. She put our faith in all it's chasing. She's just trying to find love out there, and she cries. I need you. Like the wave needs an ocean, like the love needs devotion. I need you. Every minute, every hour, I lay broken like a flower. 'Cause I need you. Like the wave needs an ocean, like the love needs devotion. I need you. Like the desert needs the water, like the mission needs some water. I need you. Every minute, every hour, I lay broken like a flower. 'Cause I need you. Armin van Buuren en I Need You. Brengt dus bij Hallo Man. Bent had het druk, want had ik even naar de concertagenda show House of the North. Leuk initiatief trouwens, gaan ze spelen. Oranje Wensje. En vanavond, gisteravond, hoe laat was het? We moesten om 11:10 spelen en we waren rond een uurtje of 2:30, 3 uur thuis. Oh, valt nog mee. Ja, 5 uurtjes slaap. Ja, en dan even uitslapen en dan richting Leeuwarden, hè? Ja, en die jongens op de achterbank. Maar, Moest jij rijden? Altijd. Ja, serieus? Ja, zeker. Ben jij de Bob dan ook? Altijd, ja. Keurig, hè? Ruik je dat ook? Of, nee, valt me mee. Nee. Ik ruik mezelf vooral. Ik ben oude man, joh. Stel de band even voor als je wilt. Dit is Rut Golding, gitarist. Dit is Sascha Grutterink. Alex Michael Jones op drums en hier naast mij is Tom Beiring. En Joris Mellema, hij zit hier naast me. Hallo man, hoe lang bestaan jullie al? 2,5 jaar. Ja. Eén keer eerder te gast geweest hier, maar bloedfanatiek volgens mij. Ja, dat klopt. Ja, echt bijna exact een jaar geleden dat we hier stonden. Dus dat is wel heel tof. Ja. Wat is de afgelopen jaar gebeurd? Nieuwe bassist, nieuwe drummer, nieuwe plannen, albumplannen, studioplannen. Houd niet op. De financiën die doet iemand anders, dat is heel fijn. Oh, dat is ook wel mooi, hè? Boekhouden en zo. Nee, we hebben ons team uitgebreid. Nieuwe plannen gemaakt, even teruggetrokken, verplicht ook, maar ook wel even goed. En we hebben er meer zin dan ooit. Oh, perfect man. En op Eurosonic, jullie begonnen in House of the North. Ja. Vind ik een leuk initiatief. Er zijn ook drie noordelijke popkoppels. Friesland Pop en Drenthe en Groningen. Die met z'n allen eigenlijk het noordelijke pop aanbod een beetje neerzetten. Ja, dat klopt. Het is een talentenontwikkelingsprogramma. Ja. En inderdaad, elke provincie die biedt 3 acts aan. En wij vertegenwoordigen Groningen als band. En het brengt ons eigenlijk in een ontzettend professioneel werkveld. En dat verschilt van dat we een paar maanden geleden spraken we ineens met de vrouw van de bassist van de staat en die gast van Mississippi. En je komt ineens in een wereld terecht waar je eigenlijk gewoon heel graag in wil zitten. Ja. En dat, met heel veel ervaring dus. Ja, en dat zijn wel echt de mensen die we op dit moment nodig hebben. Dus dat is wel echt heel gaaf om daarvan te leren. En we zijn over het algemeen hele aardige mensen allemaal. Maar het is weer een stap dichterbij. En dat voelt wel heel fijn. Goed opletten dus. Ja, zeker. Oké, wat wordt jullie eerste nummer? Younger. Live in Orderwien, Hallo Man! Listen to me now. We got turn back time. Oh, after what happened, I won't let you go. Oh, now we talk time. Oh, just hold me tight. Soon fate will be back. And you'll be fine. But you know, I'm afraid of drowning in a sea of tears I create. And I know you are younger, and I may just be a little scared of seeing
tears I create. And I know you are younger, and I may just be a little scared of seeing you dance on the same top where I've been. Don't let me, don't let me, don't let me hold you back. I hope you, I hope you, I hope you have fun. I know you are younger, and I may just be a little scared of seeing you dance on the same time where I've been. Don't let me, don't let me, don't let me hold you back. I hope you, I hope you, I hope you have fun. Hallo man, ze spelen nog bij de collega's van Oogradio. Dat werd een soort semi-akoestisch optreden. En ze zullen ook nog bij een studentenkamer, weet ik, volle spelen. We vregen er straks even nee. Hallo man, een van de muzikale gasten, de Stuart, op deze vrede mee bij Norwin Live. De draaien we nou muziek van Selena Gomez. In your eyes, there's a heavy blue. One to love and one to lose. Sweet divine, the heavy truth. Water or wine, don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling, alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alleys on the dark side of the moon to get to you, to get to you. I look for love in every stranger, took too much easy anger, all for you, yeah, all for you. I've been running through the jungle, I've been crying
to you, to get to you. I put my love in every stranger, took too much easy anger. All for you, yeah, all for you. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you, to get to you. Jawel, Selena Gomez brengt dus weer bij Romy Cage. Stap eens maar iets. Morgen zit ze in een soort van forum discussie om vooral te vertellen wat hun ervaringen in Boeteland West binnen. Om vooral een plaat op te nemen. Ik kan natuurlijk niet het hele verhaal vertellen, maar jullie zijn in L.A. geweest een paar jaar. Daar ga je morgen van alles over vertellen. Goeie ervaring, kan ik mij voorstellen. Heeft het ook nadelen? Kostenplaatje. Ja, hè? Ja, dure hobby, hè? Ja, het is een dure hobby. Maar dat is wel het enige wat ik zo 1, 2, 3 kan bedenken. Want voor de rest eigenlijk een positief? Ja, gewoon een te gekke tijd gehad. Echt waanzinnig om daar... Weet je, L.A. is een beetje het Walhalla van de popmuziek. En dat merk je ook wel van iedereen die daar in de bediening is. Is stiekem ook actrice of zangeres. Of, weet je, het leeft daar gewoon onwijs. En dat is gewoon heel tof om te zijn. En helpt het, want je komt met die plaat dan naar Nederland toe. Helpt dat dan ook bijvoorbeeld om hier een label te vinden, om hier op de radio te komen, et cetera, et cetera? Nou ja, je hebt natuurlijk wel eventjes een mooi verhaal. Dus in die zin hebben we echt wel wat toffe dingen gedaan. Een mooi festival, een voorprogramma-tour met Paul Carrick. Dus, nou, niet de minste hoor. Nee, daarom. Dus het was zeker wel tof. Maar ja, goed, uiteindelijk gaat het om de muziek en gaat het om heel veel andere dingetjes ook nog. Dus het helpt een beetje misschien. Eigenlijk zijn jullie een duo, maar vandaag met z'n drieën, maar soms ook weer met een hele band erbij. Ja, nou goed, we schrijven alle liedjes met z'n tweeën, Michael en ik. Maar we spelen het zoals men het wil horen. Het kan heel klein, het kan met een hele grote band. Ja, want ik heb de EP hier in mijn handen. Romy Cage, Home, heet die trouwens. Een aantal nummers, in totaal 5 had ze opname. In Utrecht, wat je al vertelde. Ga je hier nog iets omheen bouwen, een promotour of zoiets? Ja, dat is wel een beetje het plan. Daar zijn we nog aan het bekoksten over. Maar dat zit wel een beetje in het vat. Wel wat optredetjes. Ja. En verder dit jaar festivals ook? Hopen we heel graag, dus boek ons. Bij deze, Romy Cage, ja. Welk nummer gaan jullie nu doen? Dit is Where Do You Go. Okay. Romy Cage, live in Noorderwien. Ja, dat hij mijn live show. Dat gebeurt soms dingen dat er kabels net goed liggen. Dolf, ja. Komt er ergens rook uit of zo? Nee, geen rook nog. Iets werkt niet. Ja, wat weet ik ook niet. Ah, kijk. Ik hoor een fijne storing. Ja, oh god. Paniek. Nee, komt geen geluid. Oké. En ik krijg nog van Björn Brouwer. Björn, leuk dat je erbij bent trouwens. Joet voor de eerste keer. Dames en heren, applaus voor Björn Brouwer. Ja. Hij versterkt ons team, daar ben ik hem alleen maar blij mee. En die meldt me dat er geen gitaar binnenkomt. Goed, maar ik zeg je dat, dames en heren, bij een live show. Er komt iets van een gitaar niet binnen, Dolf? Nee, helemaal niks. Nee, geen idee. Ja. Dat zit er wel in. Ah, nee. Ik doe dat niet. Ja, ik beheer van alles. Heb jij misschien een knopje dat je moet zetten? Een volumeknop, maar die staat echt op 11. Op standje Slayer eigenlijk. Standje Slayer. Daar ben ik daar persoonlijk wel weer voor. Ja, nee, daarom. We gaan het uitzoeken. Ken ik mooi. Pieter de Boer, kom er even bij. Oh, ik scoor aan het zien op improvisatie, jongens. Dit wordt loonsverhoging. Goh, wat gist daar leuk mee om. Nou, dat was mooi. Pieter, ik ken je van het Hypop Festival in april. Begin april is het weer 4. Ja, 12 april hebben we het festival zelf weer. Ja, maar je hebt nog even een pre-party, hè? Ja, Hypop de buurt hebben we elk jaar. Dan kunnen nieuwe talenten erop gaan voor de eerste act op het festival. Ja. En dat is 3 februari dit jaar. Ja, dat is qua die al. Ken mensen zich nog op, ja? Ja, zeker. En dat mooie, we werken hier met Friesland Pop. Ja. Dus je moet hem opgaan via Friesland Pop. Oké. En ik zit er ondertussen al die kabels en heel ingewikkelde mensen te zien. Maar, ja, leuk is. Op festival ook zo leuk. Had er iets uitvalt. Ja, dan moet ik altijd improviseren. Hè? Maar het gaat altijd goed, gelukkig. En dat bloot ik live. En dat is het mooie ervan, toch? Hypop drup uit. 12 februari. Waar trouwens? Sorry. In de Kwartling in Buitenpost. Oh, heel mooi locatie. Ja, even wat oors drup uit. Dus ik dat we elke keer ergens oors naar touw willen. En we zijn met die hoek ik maar weer eens even in. En dan best de openingsact op een van de 3 podia, hè? Ja, klopt. Ja. En welke podia, dat weten we nog net. Het krijgt wat voor act dat natuurlijk ik weet. Dus dat het de band is, hij meteen weer oors. Dan, Ja, en we beginnen hier weer met het festival weer om naar de Hark Sankje-sale. Dus dat is voor u zeker weer Komt hij weer om? Nee, het komt weer om. Dus ja, dat moet ik even niet scoren van waar gaat de act staan. Dus jou hem vooral op.
En iPop zelf. Mij er al wat namen bekend maken worden. Ja, de line-up is rond, dus we kunnen stiekem maar wat fun, ja. Ik ben er erg voor. Nou, Komt ie maar. Ja. Nou, we hebben die Gerrit Bredler. Kom maar naar je plaat uit. Ja, dus dat is natuurlijk altijd mooi voor u. En heel lang het op iPop stonden. Dus dat is altijd mooi. Sea komt. Gaat goed, jongens! Sea komt, dat is een nieuwe Friese band. Of een jonge alleenig eigenlijk. Die heeft voor het eerst een cd uitgebracht. Dus dat is, ja, als de meeste cd's uitbrengen en freestyler is, dan ben wij er altijd vlak voor om gelijk te komen op het iPop Festival. Ja, Arnold, hè, want hij draait al heel lang in de muziek mee. Wenachtig en werkzaam in Amsterdam trouwens. Bij Grutte alternatieve bands. Maar Zea is zijn eerste freestylige project. Hè? Ja, dus wij zijn er heel blij mee. Ja. Nou, en Jaap Lauwers komt. Ja, die we natuurlijk een beetje al vriendieren met een iPop daar IBM Fastline. Dus daar moet je komen. Geen hoenekop, want die ben sabbatical en weet ik wat al je prijzen. Oh, you know. Dus, laat maar tijdens de tent nog op kop zetten bij je. Ja, dat ging dan net verklappen. Serieus? Ja, nee, de slotacts die komen stiekem wel juist worden de boeten en dan vertellen we het je natuurlijk ook weer. Gerrit Bredler, in ieder geval een van de namen die dus nog bekend is voor het iPop Festival. Die zal komen. Jaap Lauwers, hier is de tour. Zea, nou, ik wil vaak de gast gewoon in Noorderwien live. Fantastisch, intrigerende muzikant. Komt hij alleen of doet hij er wel iets van een project omheen? Ja, dat wist hij zelf nog net. Maar ik denk wel alleen, hè, want hij heeft CD's ook alleen nog opgenomen. Ja, er zit af en toe wel eens wat te horen muziek. Welcome to the Village had er ook spelen. Daar had er volgens mij een complete braasband omheen. Nou, dat doet er net. Dat kan ik hem afvertellen. Nee. Ik ga even naar Björn. Björn? Clear, oké, mooi. Wij praten nog even terug op je iPop straks, alles op een richtje, maar ik ben even naar de klokje. Ach, je warm ik net. Doet hij het of niet? Doet hij het of doet hij het niet? Old school. Ja. This is all live, ladies and gentlemen. Goed. Kan ik? Mag ik? Ja, ga ik? We gaan het gewoon proberen. En anders gaan we het gewoon straks nog een keer doen als het misgaat. Zo zo. Romy Case, live in Noorderwien. Run away from the sidewalk for a change. Chase a light, chase a light, chase a light, let it guide you every way. Look around, look around, look around, be astonished, glorious day. Time's a chain ball, you're the chain. Where do you go? Go. Where do you go? Go. Go. From the sidewalk for a change. Chase a light, chase a light, chase a light, let it guide you every way. Look around, look around, be astonished, glorious day. Time's a chain ball, you're the chain. Where do you go? Go. Where do you go? Go. Go. Raise up and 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 raise. Where do you go? Go. Where do you go? Where do you go? No, do you?
times a chain ball. You're the chain. Romy Cage. Moest nog even wat kabels omlezen, maar het is helemaal slagen. Hartstikke mooi. Ik wens jullie een hele goede reis en optreden in Amsterdam. Morgen een hele mooie bijeenkomst in Groningen, Eurosonic. En tot de volgende keer wat mij betreft. Heel graag. Ja. En de EP heet Home en is wel te verkrijgen via hun Facebookpagina. Dankjewel, succes. En wij straks 4 mei Noorderwiel Live. Nieuw jaar, nieuwe look. Nieuwe brillenvergoeding. Bij Specsavers krijgt u nu 2 brillen zonder bijbetaling bij elke ongebruikte brillenvergoeding. Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl en maak snel een afspraak. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Weet je wat ik zo goed vind aan Beter Horen? Ze helpen me ook met vragen over mijn eigen risico. Beter Horen werkt nauw samen met alle verzekeraars. Meer weten? Ga naar beterhoren.nl of bel 0800 0200 159. Zit je nu in je auto? Kijk dan eens goed om je heen. Kijk eens naar je stuur, je spiegels, je dashboard. Het lijkt wel alsof alles een beetje meer glans heeft. Alsof het wat nieuwer is. Misschien zie je het zelf niet, maar je auto is €2000 meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang alleen van 29 januari tot en met 3 februari... €2000 extra inruilwaarde, €250 gratis accessoires... en €500 gratis brandstof. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je Autotelex inruilwaarde op opel.nl. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Naast het optreden van het koor, zal je jet. En we krijgen straks nog een reprise. En Duo Du Blanc. Dat straks. Maar nou eerst het nieuws met Titus Heijs. De organisatie van Culturele Haatstad vindt het spietig dat de slachtenmarathon net teruggaat. De organisatie van de kuier- en draaftocht door de oude Slachterdiek had het evenement afblaast omdat er te min kaarten verkocht werden. Het hier een speciale editie worden matten vanwege het Culturele Haatstad hier. De organisatie van Ljouwert Friesland 2018 vindt het spietig dat het oorgaat, maar voor Culturele Haatstad zelfs maakt het net zo uit, want er zijn nog genoeg andere leuke projecten, zei de organisatie daarvan. Op de A6 tussen Jesterzee en de Jouwer binnen het begin van de middag 2 auto's op elkaar klapt. 2 autobestuurders vanuit Emmeloord richting de Jouwer botsten terug nog onbekende oorzaak achter op elkaar. Haar auto's rekken zwiers conjeren. De bin gemeesken verwoenen rekken. Een derde auto die het uitwieken moest voor de onrijding kwam vast te zitten in de berm. De auto is loslutsen en daarna kon de bestuurder weer verder rijden. De andere 2 auto's bin voortsleept. Bewoners van verzwaardigingshuis Beukelaar in Sint-Anne die moeten als een oorlogwieken in haar appartement blijven. Om verdere verspreiding van het norovirus voor te komen binnen alle activiteiten die in het huis aan zijn. En dat is net echt een gezellige periode voor de bewoners, zei directeur Atsi Tadema. Mensen die voelen zich toch wel een zekere mate van eenzaamheid. Ook de familie vragen wij dus om zoveel mogelijk buiten de deur te blijven. Dus je kunt wel begrijpen, leuk is aas. Tientallen bewoners en tientallen personeelsleden zijn intussen besmet of hebben het norovirus onder de linie gewoon. Tadema hoopt dat het slimste achter de reg is, maar joort komen er weer een paar nieuwe besmettingen bij. Verleden jaar wie een recordjaar voor de export van Nederlandse landbouwproducten. In vergelijking met 2016 nam de waarde van de export daar haast €92 miljard. Vooral de zuivelsector, de belangrijkste sector voor Friesland, hier terug flink hegere prijzen en prima jaar, zei het economieredacteur Gerrit de Boer.
Dat is echt de grootste groeier. Wij zijn 21% volle groter dan alle andere sectoren. Dus hier appels en sierteelt en dat soort dingen. Dat is echt de zuivelsector is de grote motor. En daar is natuurlijk de prijs van zo'n 25 cent naar 24 cent. En zelfs nog verder omheen gegaan. Er is wel wat volumegroei. Maar het grootste deel komt toch echt uit die prijs voort. Het waar dan. De loft is beroemd, er zijn buien, maar kans op hagel en witte sneeuw. Er zit een matige, want vrij krachtige west-zuidwestenwind en het is 5 graden. Vannacht dan is het om het vriespunt hinnen. Morgen winterse buien, maar ek zinnen, dan wordt het 4 graden. Unlimited data, bellen, alles van T-Mobile ken je vast wel. Ons briljante 2-jarige Unlimited abonnement voor maar €35 per maand. En daar krijg je nu dus ook 6 maanden Netflix bij cadeau. Zelfs als je al Netflix hebt. Prima deal, toch? Oh, en dat alles op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Check alle info en voorwaarden op t-mobile.nl. Snijn, in Friesland Doc. Na 50 jaar concerteren op alle grote wereldpodia beëindigt het Emmy Verheij haar muzikale carrière. Eer debuteerde ze bij het Fries Orkest, dat haar huid ik violist wie. Snijn deelt waarvan de laatste keer. Het is hetzelfde met sporters. Ja, op een gegeven moment is het gewoon op en krijg je het niet meer voor elkaar om die discipline, om dat trainen, wat het dan bij mij natuurlijk ook is. Elke dag het onderhoud en zo. Friesland Doc. Snijn bij Omroep Friesland op televisie van 4 uur aan alle uren. Een lange clip. Ja, en dat krijg je als je zit te praten en gezellig gaan met een heel groot koor leren. En dan viert je even de plaat uit te kondigen en we zullen even soundchecken. Duo Doublon zal dit jaar nog even spelen. En het koor Vocal Chain. Maar dat doen we alweer qua soundcheck onder deze plaat van Ed Sheeran. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this
Ed Sheeran, prachtig nummer. En we draaien dus het in Noorderwind live. Koor zit nog een keer klaar. Vind ik hartstikke mooi. We zijn jongen. Het alleen een prachtige. Ziet er ook nog heel mooi uit. Dus voor de mensen die alleen de radio ervoor gaan, doe er even een beeld bij. Dat kan op alle mogelijke manieren. Of jog nog even op ons kanaal de komende dagen. youtube.com/Noorderwind. Daar is het nog te volgen. En Snijderman natuurlijk lekker bij een bakje koffie. Kim Shen, wat vocal chain doet. Eén keer in de week oefenen. Dan is er een soort alarmklok. Die zei nog maar hem wegwezen. Maar treed je hem vaak op? Ben je hem vaak op paard met dit koor? Ik denk 7, 8 keer per jaar. Dan ben ik nou erg optimistisch. Dat is het wel, hè? Ja. En is dat ongeveer wat je hem leuk vindt? Of zeg je hem willen wel meer? We willen wel wat meer, hoor. Ja, tuurlijk wel. Dit is natuurlijk een mooi opstapje. Het klinkt fantastisch. Maar voor een dirigent ook wel... er zit wat druk op, denk ik, of net? Nou, dat moet wel, ja. Ja, dat moet wel. Voordat je het helemaal fine-tuned hebt. Ja, ik ben niet gauw tevreden. Nee. Zie jij dat? Nee, dat moet je ook niet wezen. Dat moet je niet wezen. Nee. Welk noem ik hem maar? Once Upon a Dream van Kirby Shaw. Live in Noorderwind. Fantastisch. Michael Emdel, Vocal Chain. Wij staan nog heel erg te genieten in de techniek rond de heren. En dan weet ik, wat zegt toen Gert? Zeg, zo kun je het ook noemen, ja. Ja. Het was echt zo. Nee, dat geloof ik hoor. Moet jij niet weg zometeen? Ja, ik moet zometeen weg naar de drafbaan in Wolvergaan gaan. Ja, precies. Ja, goed. Ja, Gert, de camera. Zit er nog in, hoor? Ja? Ga je nog in verraden of net? Ja, je bent je toch, of net? Welke? Close to You. Oké, van de Carpenters. Ja, jongens, het is een spontane show. Het is vrijdag, het is Noorden weer live. En als we tijd gaan, dan jou we graag mensen een podium. En bij deze dus Vocal Chain. Close to You, hoor. Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair, of golden starlight in your eyes of blue. That is why all the boys in town for
Ja, wauw. Applaus voor hemzelf. Hij nog jongens of jongeressen nodig, maar we nog een oproep doen of vind je het wel prima zo? Bariton? Ja. Alter? Je maakt gewoon alles nog. Ja. Nee, dirigent of mij er nog even bleef? Ze maakt wel jongen kennen, hè? Ja, ik vreemd me even. Maar ze moet wel jongen kennen, hè? Want hij is streng. Ja, nee, maar dat bewijst wat je met Jerdelid, dat bewijst het absoluut dat je een prachtig jongen kent. Dankjewel. Dankjewel. Tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer. Doe je nog meer koor of is dit één? Ik heb nog meer koor. Ik ben hier 2 jaar geleden met Solid geweest. Ach, ja, vandaar. Ja, mooi man. Dankjewel. Tot de volgende keer. Hoi. Vocal Chain, dames en heren. Ik wil op internet te vinden en Swin Joert bij us te gast. We gaan naar Wolf en All Things Under the Sun. Dankjewel. She keeps praying along. Got a house full of kids. She's a one-man band. Singing her song, turns around upside down just to keep her head up. And though it seems that she got nowhere to run to run to. Though she knows there's no one there to run to run to. All things under the sun. Under the Sun. Geen idee hoe het boeten is, maar het griesgrauwe waar, wat mij betreft, mij de zinnen wel gauw komen. Een beetje voor hier, of ben ik nog wel heel betiet. Misschien wel, ja, maar ik helemaal. Goed, als dit programma volgt, dan wist, zeker de laatste jaren, dat we regelmatig leuke gasten hadden hier in Friesland, wij jongeressen. En dat de beide dames die er nog bij me zitten, vaak de gast wien, maar dan als soloartiest, Gina en Nienke. En ineens ben je met duo. Ja, zo goed, die hierbloed hast hingen. Oh, wat een leuke intro. Ja, die hierbloed. Ja, ik ga hier, ik wil er net op te letten. Nee, maar inderdaad, ja, eerst solo en nou weer te geren. Hoe helemaal ja, het muziekwereldje is lieds natuurlijk, maar hoe ben je hem op het punt komen om als je bij een optreden te gaan? Nou, omdat we beide pas veel, ja, we hingen best wel een leuke klik te geren en we hingen een beetje van, nou, we kunnen wel eens een versje te geren opnemen, maar de klik, ja, wie eigenlijk nog volle leuker en ja, voordat het wisten hingen we gewoon een heel repertoire eromheen zetten en we zeiden, nou, we gingen gewoon te geren verder, leuk. Ja, want ja, je had natuurlijk je optredens en ze dan treft elkaar in het circuit natuurlijk, hè? Ja, klopt. Wat dat betreft is het wereldje heel lied. En helemaal je beide dan ik
nog uit Friesland wil komen, dan is het helemaal natuurlijk een kleine wereld. Maar ja, wij hier echt die klik en ja, wij hebben heel veel overeenkomsten. En, vertel. Dan ben ik morgen nog bezig met praten. Nee, maar wat dat betreft, qua stem, dan zei ik, ja, passen we bij elkaar. En we hier zulke leuke ideeën zijn, dit gaan we serieus oppakken. En het gaat zo mooi zat. Ja, maar hoe lang ben je nou douane? Nou, in principe ben wij een jaar bezig, maar voordat de meesten het weten is het ongeveer een jelly. Want ik wie vorig jaar zwanger, dus ik roem moest aan dikke buik. Ja, dan wordt het jong, ja, leuk thuis, maar... ja, precies. Voor alles is tijd en toen weer het gewoon lekker tijd om zwanger te wezen. Maar voor het publiek, nou een jelly, denk ik, krijg wat langer. Ja. Goh, en dan gewoon leuk met z'n beiden. Ja, ze vallen mogelijk op paard. Studio ook in West? Ja, we hebben 2 singles uitgebracht en de laatste is dan nog vrij recent. En ja, het is gewoon, het is heel veel leuke dingen en heel veel nieuwe leuke dingen die je nou together is maar toch. En het voordeel is, je bent het middelinnig. Dus als er iets fout gaat, dan ben ik together. Dus dat is wel hartstikke... Nou ja, maar dat is toch zo. Ik bedoel, je kunt elkaar wat opvangen. Die ene is de hoor ik net natuurlijk. Nee, en stel ik zo eens een keer stemprobleem maar en dan is het zo voordeel dat Nienke dan zei, ik neem dat stukje wel even door. Zo, dat is gewoon zo veel makkelijker. Dus, ja, maar ik kan me voorstellen, je bent natuurlijk met publiek douane. In het publiek leidt je betters door. Dat is nog steeds, nou, we zijn met je beiden. De ene keer vangst het wat op, door een keer door een keer. Nou, je viel je wat sterker. Maar ik heel eerlijk weer. Nou, ik je de vorige keer en week best wel heel zenuwachtig ook je solo weer. En nou nog steeds wel, want het heet gewoon altijd. Maar het is gewoon... dat is goed voor de spanning. Ja, dat is weer. Maar nou samen is het toch, je viel je toch direct iets sterker. Dat is gewoon fijner. Ik vind het fijner. We praten straks verder over, want je komt net vrienden, noem er maar van meerdere. Maar ik wil toch eerst graag voor je meer. We beginnen mee. Maar is allernice single. Kom in mijn armen. Oeh, live in Orwin. Had ik dat fijn gevoel dat iemand om me gaf. Geluk waar ieder naar verlangt, keerde zich van mij af. Alle dagen grijs en grauw. Maar toen eindelijk vond ik jou. Kom in mijn armen. Laat me voelen dat je van me houdt. Nooit had ik iemand zoveel vertrouwd. Oh, kom in mijn armen. En blijf bij me tot de morgen komt. Al het andere is voorbij. Jij bent voor mij mijn nieuwe leven. Ja, ik was te lang alleen. Dat geeft onzekerheid. De angst of jij nog van me houdt, die ben ik nog niet kwijt. Hou me dicht tegen je aan. Beloof dat jij nooit weg zal gaan. Kom in mijn armen. Laat me voelen dat je van me houdt. Nooit heb ik iemand zoveel vertrouwd. Oh, kom in mijn armen. En blijf bij me tot de morgen komt. Al het andere is voorbij. Jij bent voor mij mijn nieuwe leven. Kom in mijn armen. Laat me voelen dat je van me houdt. Nooit heb ik iemand zoveel vertrouwd. Oh, kom in mijn
Geweldig. Kennen als zo'n artiest in Friesland. Leuk om eens meisje bij te zien. Straks net rijden meer Duo Doublon. Sinds ik hem er even bij op zijn goed Friesk. En Nienke en Gina dus. Mooi, nee, Friesk duo. Straks net rijden we terug onderhoor met Hallo Man. En dit duo natuurlijk in nog volle meer. Wat mij onbelangrijk te krijgen. Gewoon dadelijk. Wanneer heb jij je voor het laatst verbaasd over een onthullende reportage? Laten raken door een aangrijpende nieuwsfoto? Of gelachen om een hilarische column? Ontdek wat de krant met jou doet. Test nu 2 kranten naar keuze, tot wel 4 weken gratis. Ga voor de actievoorwaarden naar krant.nl. Het is fijn als iemand mij groet op straat. Jij hebt het recht goed te doen. Een dakloze groeten bijvoorbeeld. Met jouw hallo laat je hem er meer bij horen. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Snij in Bureau de Vries. Dan ben je dus aan het plakken en dan denk je van dit gaat schitteren. En dan valt er even 100 mm water in de prum. Dus dan heb je baas een prum. Het is haast dien met de fruitteelt op het beeld. En dan heb je die storm van wie krijgt zoveel. En dan word je de peren van de boom maken. Kijk. Dirk de Groot is de laatste der Mohikanen. Dat soort dingen, daar moet je eigenlijk wel een beetje steun kennen natuurlijk. Voor de rest is dit het mooiste eigenlijk wat er is. Snij alvoeren in Bureau de Vries. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Wouter Walgemoed met het NWS Journaal. Gemeenten moeten betere hulp bieden aan inwoners met problematische schulden, stelt de nationale ombudsman Reinier van Zutphen, die de toegang tot gemeentelijke schuldhulpverlening onderzocht. Volgens Van Zutphen is die toegang niet altijd laagdrempelig en breed genoeg, terwijl de wet dat wel voorschrijft. Zo mogen er op voorhand geen groepen worden uitgesloten, maar dat gebeurt volgens de ombudsman wel. Ook klagen mensen dat ze veel formulieren moeten invullen of workshops moeten doen om in aanmerking te komen voor hulp. De militaire vakbond ACOM wil zo snel mogelijk met Defensie praten over de problemen met veiligheidscontroles. De bond is geschokt door de conclusies van de commissie Van der Veer. Die zegt op basis van onderzoek naar het dodelijke ongeluk met een mortiergranaat in Mali dat er bij Defensie structureel te weinig aandacht is voor de veiligheid. Ook de militaire vakbond AFNP noemt het een schokkend rapport. Minister Bijleveld van Defensie zei na de presentatie alle aanbevelingen van de commissie over te nemen en er meteen mee aan de slag te gaan. KLM past op aandringen van China de aanduiding van Taiwan en Hongkong aan. In de lijst bestemmingen van KLM werden die als afzonderlijke landen beschouwd. Maar de regering in Peking beschouwt ze als onderdeel van China. De Chineestalige website van KLM is inmiddels aangepast. Ook de Nederlandse website wordt veranderd, door Taiwan en Hongkong geen landen meer te noemen, maar bestemmingen. Tennister Kiki Bertens is uitgeschakeld in de derde ronde van de Australian Open. De Zuid-Hollandse verloor in Melbourne in 2 sets van Caroline Wozniacki uit Denemarken, die als tweede is geplaatst voor het toernooi. Het was de eerste keer dat Bertens zover kwam op het Australische toernooi. Het weer nog, het is wisselend bewolkt vandaag. Verspreid over het land komen enkele buien voor die soms winters zijn. Er is ook wat ruimte voor de zon. Het is ongeveer 5 graden. Ook in het weekend is het vrij onbestendig met winterse buien. 'S Nachts en in de vroege ochtend is er bovendien grote kans op gladheid. Overdag wordt het opnieuw zo'n 5 graden. Dit was het NWS Journaal. Als is nog 1 uur te keer met Noorderwind Live. Onder horen mij optredens van het Friese duo Doublon. En Hallo Man zal ik nog optreden. Dit alles en nog vallen meer. Graag en dadelijks. Unlimited data, bellen, alles van T-Mobile ken je vast wel. Ons briljante 2-jarige Unlimited abonnement voor maar €35 per maand. En daar krijg je nu dus ook 6 maanden Netflix bij cadeau. Zelfs als je al Netflix hebt. Prima deal, toch? Oh, en dat alles op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Check alle info en voorwaarden op t-mobile.nl. Vraag je. Hoe volle vreun hij jou? Nee, Facebook telt net.
Nou, de vrienden van Omroep Friesland kennen er altijd wel een paar bijbroeken. Ze binnen wichtig voor de omroep de komende jaren, maar het is echt een gezellige club. Met een skierige excursies en vanzelfs het eigen clublid eigen eer. Nou, was toch ook lid worden? Nou, mail dan naar vriend@omroepfriesland.nl. Of zoek op omroepfriesland.nl/vriend. Ja, en go. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Asus optredens van Hallo Man. Die ben al een beetje aan het oefenen. Ja, klinkt goed jongens. Straks het plaatje wat we draaien gaan. En we hebben natuurlijk nog een optreden van Dio Doublon. En wat mij onbelangrijk doet, lijkt bij hen. Radio, televisie of internet. Dit is Noorderwien live. Watching through our fingers, watching through our fingers. Shuts my eyes and count to 10. It goes in one ear out the other, one ear out the other. Burning bright right till the end. Now you'll be missing from the photographs, missing from the photographs. Watching through our fingers, watching through our fingers. In my thoughts you're far away, and you are whistling a melody, whistling a melody, crystallizing clear as day. Oh, I can picture you so easily, picture you so easily. What's gonna be left of the world if you're not in it? What's gonna be left of the world? Oh. Every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you, I miss you more. Watching through my fingers, watching through my fingers. Caught off guard by your favorite song, I've been dancing at the funeral, dancing at the funeral, sleeping in the clothes you love. It's such a shame we have to see them, shame we have to see them. What's gonna be left of the world if you're not in it? What's gonna be left of the world? Oh. Every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you, I miss you more. If you want to be a partyer, you have to learn to live in the jungle. Now stop worrying and go and get dressed. You might have to excuse me, I've lost control of all of my senses. You might have to excuse me, I've lost control of all of my words. So get drunk, call me a fool, put me in my place, put me in my place, pick me up off the floor, put me in my place, put me in my place. Every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Every stumble and each misfire, I miss you, I miss you, I miss you more. Watching through my fingers, watching through my fingers, 'cause every minute and every hour, I miss you, I miss you, I miss you more. Bastille en Good Grief. Als ze dus toch maar live optredens. Maar eerst even naar de vlogster van deze week. Regina, ik had u er altijd graag bij. Had je een leuke mikjes ontmoet? Jongen, ik ga een hartstikke leuke medion. Ik vond het echt unieke meisje alweer. Er komt een hele protte verbinding komt hier van de midden
viel ik. Ja, dat klinkt misschien wat vreemd, maar ik natuurlijk naar culturele haatstad. Is dat natuurlijk wel heel mooi, want het is natuurlijk wel een groot thema daarvan. En ik ben unieke muzikanten van de Middenwereld. Hoe krijgt het tot iets van me? Geen idee. Zeg maar gewoon ze iedereen een jaartje komen Is de Jonas op YouTube zijn en dan... ja, Facebook en alles. Ja. Die. En dan was het telefoontje. Hoe de culturele haatstad spritsen. Leeft dat bij jou? Dan komt je net uit jou het zelf aan? Nee, ik kom uit Drachtenhim, maar dat leeft zeker. Ik wil heel graag daar een deel van wezen natuurlijk. En ik ben met een heel leuk project bezig. Ik zil met het Stampenbuffet, met de opening, maai ik als brechtje vlechtje weer vloggen. En bij Lene Vries dus, na je weken vreten dat? Ja, bij Lene Vries. Ik ga me ook op jong voor Lene Vries. Ik heb mij te keuren. Oh, te keuren? Nou, ja, en dan doe ik mijn verhaal, dat ze dat leuk vinden. Ja. Dus, maar met het Stampenbuffet, dan maak ik daar als mijn tweelingzuster weer vlogje als brechtje vlechtje. En daar heb ik ontiegelijke zin in. En waar wit nog even van tevoren een mooi interview met Jeert van Beckham zelf. Ja. Dus ik ga er zin in, Willem. Hartstikke mooi. De beste druk naar mij de camera. De vlog zullen wij in de rin van dit weekend of na je weekend publiceren. Hele platte filmpjes. Ja, volgens mij bent u met die formatie lang bezig. Ja, ik mij knip en plakken en dan denk ik, oh, Regina net met. Darlings, kill your darlings. En ik denk, maar we waarom brengen 7 minuten nog haast maar oorloeren maken. Dus dat die formaat wat letter is, dat komt omdat het gewoon volle meer filmmateriaal. Oh, dat hindert niks. Ik vind het hartstikke leuk. Blieden zijn enthousiast best. Na je weekend dus ik vanuit Drachten dus een hoop enthousiasme over de culturele haatstad. Regina, tref je aan nog wel even. Ik ga eerst naar Hallo Man. Vanavond, of is het morgenavond, naar Oog, naar de collega's. Ja, vanavond. Akoestische set, begreep ik? Ja, semi-akoestisch. Ja. Doe je dat ook met de hele band of doe je nog wel 2, 3 man? Met z'n viertjes. Met z'n viertjes? Ja. Dat was, verder gaat de mengtafel niet. Te weinig sporen. Oké. Dat kan ook nog natuurlijk. De nodige ambities dus voor 2018. Ja, dat klopt. Ja, veel plannen. Ja. En komen ze ook allemaal uit, denk je? Dat gaat helemaal goed komen. Doen jullie alles zelf of hebben jullie bijvoorbeeld ook connecties met agencies, met labels en die industrie? We zijn op dit moment eigenlijk als enige echt op zoek naar een boeker. Ja. Management en zo, daar zijn we eigenlijk nog niet echt aan toe. Ja. En we kunnen al een hoop zelf en doen we ook graag. En voor de rest, op het moment dat het album uitkomt in oktober, dan is een publisher natuurlijk wel fijn. Ja. Maar op dit moment zou enkel echt gewoon een boeker. Zou eigenlijk wel het fijnst zijn om gewoon een vol festivalseizoen te hebben in 2019. Ja, geweldig. Ja, het seizoen komt er dan weer aan. Goed jongens, 2 nieuwe nummers gaan jullie spelen. Niet achter elkaar aan, zeg ik er gelijk maar even bij. Nee, dat je niet doorspeelt. Maar met andere woorden, jullie echt aan het schrijven geweest? Nou, we hebben met name sinds de komst van de nieuwe bandleden hebben we gewoon een nieuwe slag in de muziek gemaakt. En ook wel... Nou ja, het was eerst een beetje singer-songwriters, zoals vorig jaar hier ook met z'n drietjes hebben gestaan. Ja. En nu zit er wat meer woede in. We zijn wat meer boos. Beetje jonge boze mannen. Een beetje jonge boze mannen, ja. Zo. En dat mag ook wel eens. En dat willen we graag aanhouden. Ja. En in deze 2 nummers die straks nog komen, komt dat aan bod. Nou, doe eerst maar 1. Hoe heet die? Diary Thoughts. Get angry, guys. Hallo man, live in Noordwin. When
sweaty. It's a full-time job to remain goddamn steady. Answer me for once. Answer me for once. Get out of my head. And now I drink myself to sleep at night. Do this all alone. And now I drink myself to sleep at night. Those voices around my bed. And now I drink myself to sleep at night. Not supposed to go. And now I drink myself to sleep at night. We're not supposed to go. Out of my head. And now I drink myself to sleep at night. Do this all alone. And now I drink myself to sleep at night. Those voices around my bed. And now I drink myself to sleep at night. Not supposed to go. And now I drink myself to sleep at night. Not supposed to go. Lekker, heerlijk. Straks meer. Gelukkig nog van Hollow Man hier live in deze studio. Hartstikke meer van het duo Doublon, maar eerst Avicii. It's you and your world and I'm caught in the middle. I cut the edge of the knife and it hurts just a little. And I know, and I know, and I know, and I know that I can't be your friend. It's my head on my heart and I'm caught in the middle. My hands are tied and not tight enough. You're the high that I can't give up. Oh, Lord, here we go. I might hate myself tomorrow, but I'm on my way tonight. At the bottom of the bottle, you're the poison in the wine. And I know I can't change you, and I won't change. I might hate myself tomorrow, but I'm on my way tonight. Let's be
krijgt als het keel best. Ondertussen zit ik even te praten, dames en heren. Terwijl de Avicii Orient, die kijk dan even aankondig je bij de beide dames. Duo Doublon. Waar het u nou maar verzonnen eigenlijk? Nienke. Nienke. Nou, dat komt er ook lekker uit, Nienke. Ja, het zijn weer wij zelfs Doublon, want wij het duo hebben er eerst die en om het een beetje laagdrempelig te maken eigenlijk, want we zitten toch voornamelijk in Nederlandstalige genre. En dan klonk het misschien iets te interessant of zo, van Gerda en Nienke nooit Doublon. Maar ja, ik vond het wel intrigerend. Ja, maar nou wat langer bezig binnen hebben ze even, toch op advies, ik van Helly duo er maar wel. Nou weten de meesten wie in binnen, dus nou ken het wel. Maar het heeft een betekenis wat eigenlijk wel op u slaat. Ik hoor je hem al als ambitieuze dames, maar dit vorming van dit duo, is het nog meer worden professioneler dan nog verder voortwollen, vaker bijvoorbeeld? Nou, we hebben natuurlijk, we zijn beide mem. Ja. De gezinstien gewoon echt prioriteit nummer 1. Ja. Maar dat is wel zo, we binnen wel volle, je stimuleert elkaar, je motiveert elkaar. Dus dat is een hele oren, als je alleen nog bent, dan denk je echt, nou ja, we zullen wel. En nou heeft echt Nienke die zei het wel van, nou, we kennen dit en dat, oké, of oorsom, hè. Dus het is volle meer gemotiveerd te jaren. Ja. Want hij maakt professionals als management, agency, labels om je hem heen, of doe je hem vooral het liefst alles zelf? Nee, alles zelf eigenlijk, ja. Lekker eigenwijs. Ja, heerlijk, heerlijk. Ja. Maar bedoel ik, maar ambities, je moet het hele land terug, of zie je hem toch het noorden, of is toch het moederschap wat je hier hoort? Nou ja, in principe is dat natuurlijk het belangrijkste wat Gerda zei. Maar wij hoe in wezen net het hele land terug. Tuurlijk, wij boeken, dan is dat natuurlijk prachtig mooi. Maar gewoon lekker de noordelijke provincies. En we zijn zelf ook Fries en allemaal optreden en zei ik, dan kletsen we lekker Fries. En dat is gewoon lekker eigen. En ja, het hoeft net zo 4 fut. Maar tuurlijk had het zich zo voort wat. Ja, altijd leuk. Maar hier in Friesland en Groningen en Drenthe is het heel fijn. Ja. Eerste baas. Nou, je mag ook gelijk. Welk nummer Kim doen? Ja, en noem maar van Heepje, hoe toepasselijk is het? Ja, ik heb alleen nog maar die foto. Ja. Wat een dramatisch verhaal, dames en heren. Doublon! Weet je nog die mooie jaren? De muziek komt nog. Die mooie tijd is nu niet meer. Ja, daar weer al. Want je wilde weer gaan varen. Zoals de jaren van weleer. Ja, de zee die kon niet wachten. Die nam jouw hart voor altijd mee. Je wilde toen mijn pijn verzachten. Je zei ik kom terug daar weer. Ik heb alleen nog maar die foto. Wij met z'n tweeën in de zon. En de brief die jij me stuurde.
Nou, waar doen ze het mooist? Hij. Absoluut, ja. Goed. Ook sinds de artiestennaam is ik Gina en Nienke, maar eigenlijk is Gerda en Nienke, maar uiteindelijk staan we duo Dublon en uiteindelijk Dublon. Zou je eens een beetje? Ja, zullen we het helemaal gewoon ophouden? Straks nog een noemen? Ja, leuk. Hartstikke mooi. Top. Straks meer. In deze aflevering van Noorderwien Live. Ik ga nog gek nemen om nog even weer terug te praten met Pieter. Pieter de Boer is van het iPop Festival. Je bent het, dat is per weekend. 12 april. Ja, 12 april. Ik zie het even te rekening, maar dat het kleinste gauw net voor komt. Nee, maar 3 februari is eerst en belangrijk. Ja, daarna hebben we iPop erop uit. Ja. Nogmaals, jonge talenten kunnen zich melden. Band, solist, maakt net voluit. Alles. Ja. Altijd maar Friestalig is. Ja, klopt. Ja. Of Beelds, maar ik natuurlijk. Ja, natuurlijk. Streekfries is ik Fries. Nou, dus dat... Wat is die indruk op dit tijd? Wat de jeugd van een protte of juist net een protte Fries broekt? Nou, als het juist naar Flint hier hebben wij natuurlijk zo'n naar acts op het festival. Ja. En dat is natuurlijk... Dat is wel aardig hoor. 15 bands is dat natuurlijk een heel soort. Ja. Dus ik ben wel van mening dat we nog genoeg onwas hebben. Ja, maar elke keer weer van die voorspellingen. Jongens, het is een aflopend en de jeugd praat geen Fries meer. En broekt het al helemaal niet meer. Maar ja, ik denk dat wel wat mooi valt. Het wordt misschien wel, het app wel wat vet, maar het bloedt nog wel. Ja. Dus op zich... ups en downs. Ja, dat hoort denk ik toch. Ja. Even naar iPop. Neem de naam nog maar eens even. Zea. Ja, Flowers. En wie ik nog meer, want ik ben nog net over het ding verklappen, hè? Nou, ja, zit er maar even. Nou, ik doe nog in je naaien. En Jan Nauta, die komt met een bierbrouwerij. Ah! En dat is wel heel erg leuk. Fries bier? Ja. Ja, we hebben al even een test met het bestuur. Okay. Hele leuke jongen. Ja. En dat geven we heel erg leuk dan op het festival. Protespieter Orendijs. Ja, een beetje. Hij speelt het ook? Ja, hij heeft een show in elkaar gedraaid met nummers en met bierproen. Okay. Dus dat wordt echt heel leuk. Ja. Ja, en die headliner, wat weet ik wel? Ja, dat weet ik meer. Goed jongen, hartstikke mooi man. Zet in de agenda iPop Drop Uit of uit iPop Festival zelf. Nou, wij zullen zeker vanuit Noorderwien Live de komende weken, maanden, maar ja, ik zie ze nog het indoor Econ doen. En fris bier, ach, dat spreekt altijd belang. Dus dat komt altijd weer goed. Goed, Pieter, dankjewel. Straks, na de break, gaan wij terug onder oren bij nog een optreden van Hollow Man. En de dames Dublon, dat ik het goed uitspreken. Maar eerst de boodschap. Het is deze week niet zomaar Lidl. Het is Super Lidl! Met superveel aanbiedingen. Zoals voordeelzak koffiebonen. 1,2 kilo voor maar €5,99. Of Beter Leven krokante kipschnitzels. 500 gram voor maar €2,99. Super! Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. T-Mobile heeft goed zakelijk nieuws. Supersnel nieuws. Want met T-Mobile kun je unlimited zaken doen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Dat is dus unlimited data, bellen, business. Vanaf €29 per maand, exclusief BTW. Gewoon op de zaak. Check de voorwaarden op t-mobile.nl/zakelijk. Super Lidl met verse stampotten. 500 gram voor maar €1,79. Nieuw jaar, nieuwe look. Nieuwe brillenvergoeding. Bij Specsavers krijgt u nu 2 brillen zonder bijbetaling bij elke ongebruikte brillenvergoeding. Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl en maak snel een afspraak. Super Lidl met voordeelzak stroopwafels. 14 stuks voor maar €1,74. Verlengen of overstappen? Iedereen is welkom bij Phonehouse. En combineer je een Vodafone-abonnement met Ziggo, dan ontvang je non-stop gratis extra's zoals dubbele data en €5 korting. Kom naar Phonehouse Wolvenga of een van de andere winkels in Friesland. Kijk op phonehouse.nl. Ontdek de nieuwe Micra, de compacte high-tech auto van Nissan en laat je verbluffen door de nieuwste technologieën. Zo is de nieuwe Nissan Micra Ace standaard voorzien van navigatie, parkeersensoren en een voordeel tot €2200. Bekijk de Nissan Micra op nissan.nl. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus, dus verder met Noorderwien Live en het laatste Yellow onder dus mij de band Hollow Man. Maar eerst het Nijs met Tite Science. De organisatie van Culturele Haatstad vindt het spietig dat de Slachtenmarathon net teruggaat. De organisatie van de KUR Draaftocht door de oude Slachterdijk had het evenement afblaast omdat er te min kaarten verkocht werden. Die een speciale editie werden matten vanwege het Culturele Haatstad hier. De organisatie van Ljouwert Friesland 2018 vindt het spietig dat het oorgaat, maar voor Culturele Haatstad zelfs maakt het net zo het uit, want er zijn nog genoeg leuke projecten, zei de organisatie daarvan.
Trainer Hans Schrijver van ONS Snits houdt op bij de club. Hij gaat naar de Engelse club Sheffield Wednesday. Schrijver zit zo'n 8 december in de technische commissie van ONS. Hij weer daar talentencoach en haat scouting. En hij zit ook in de technische staf van ONS Ian. De technische commissie van ONS zal nou op zoek naar een vervanger. De dierenambulance van Zuid-Eerst-Friesland bestaat hier precies 25 jaar en 4 tot mei een iepen dag in het eigen onderkomen aan de Tijen in Drachten. De dierenambulance is waar de financiën helemaal onwiest op sponsors en donateurs. Subsidie is er net. Toch kan 24 uur en dag helpen hierop een worden voor zieken of verwoene beesten. Tretjen vrijwilligers die staan er klaar voor. Voorzitter Bernadette Hendricks. Nou, daar doen we van alles voor, want ja, mensen vertrekken wel eens om redenen en dan moeten we naar je bij komen. En dan doen we dat via een advertentie, of we doen het via Facebook, of collega's doen het via hun Facebook. En zo trekt het iedere keer weer aan. Verzorgingshuis Beukelaar in Sint-Anne is troffen door het norovirus. Tientallen bewenners en tientallen personeelsleden zijn ziek of ziek geweest. Het verzorgingshuis had maatregels genomen om te bezieken het virus te bestrijden. Personeel werkt met handschoenen aan en molkapjes voor. En mensen moeten extra de handen wassen. Bewenners die in haar appartement bleven. Ze kunnen net terugjochten in het restaurant. Bijgelijks voor koffie of om te eten. Dan het waar, de loft is bruin, de buien, maar kans op hagel en wier te sneeuw. Het is een graad of 5, vannacht is het om het vriespunt heen. Morgen dan minder winterse buien, maar ik zinnen, dan wordt het 4 graden. Snij dan is het oudijs droog, jongens, dan hebben we sneeuw, dat je het nachts horen in Rijn, het wordt snij 4 graden. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Jij ook verhuizen, samenwonen of een kleine opkomst? Allsafe helpt jou ook om slim meer ruimte te creëren. Slim opslaan van je spullen kan al vanaf €1,40 per week. Kijk op allsafe.nl. Wanneer heb jij je voor het laatst verbaasd over een onthullende reportage? Laten raken door een aangrijpende nieuwsfoto? Of gelachen om een hilarische column? Ontdek wat de krant met jou doet. Test nu 2 kranten naar keuze, tot wel 4 weken gratis. Ga voor de actievoorwaarden naar krant.nl. Sla nu ook slim op bij allsafe.nl. Geef ruimte. De stad zei coupé. Het avontuur zei SUV. Ik zeg Seat Arona. De buurman zei kopen. Een collega zei huren. Ik zeg, waarom niet private leasen? Je rijdt een nieuwe Seat Arona al vanaf €319 per maand met Seat Private Lease. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. De nieuwe Seat Arona. Do your thing. Ontdek hem op seat.nl. Het is prijzenfinale bij Aldi. Met de allerlaatste stuks voor de laagste prijs. Multimedia, mode, gereedschap, cosmetica, huishoudelijke apparaten en nog veel meer. Kijk in de winkel, want in de prijzenfinale moet alles weg. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Noorderwilijn. Bij Willem de Vries. Nog een liedje hoe dat again met het muzikale dwarsplein op hier in Friesland, mag ik zeggen. En van Friesland, lekker druk hier in ieder geval straks mee optreden van onder andere Hallo Man. En heb ik nog een speciale oproep, dus let vooral op aan ze. En we krijgen bij de dames Doublon ook nog een keer live in de uitsturing. Maar eerst Havana. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls
Damn, fresh that beach, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me. She waited on me, damn, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes $1 million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, Camila Cabello en Havana. Lekker nummer, ze hebben dus een Migje. En straks nog een optreden dus van de Hollow Man, de band die het buurt de gast binnen. Maar ik ga eens bij de baddag zetten, want ja, als band heb je ambities. Dat mogen duidelijk zijn, dat had je ook al even verteld. Maar ja, daar komt er een plan en een plan kost geld. Heel veel geld. Ja, heel veel geld. Hè? Best wel heel erg veel geld, ja. Vertel eens, wat zijn jullie van plan? Nou, we willen graag een album opnemen. En daar gaan we ook al mee beginnen. En een heel groot deel daarvan eigenlijk financieren we ook zelf. Alleen er zit gewoon nog een heel groot deel in voor het uitbrengen, het mixen, het masteren. En natuurlijk gewoon de studiouren. En we hebben een ontzettende gave studio ontdekt al in 2016. En daar willen we gewoon heel graag aan de bak. En dat kost ons ongeveer heel veel geld. En wat wij proberen te crowdfunden is €10.000. Wow. En dat is voor ons een groot bedrag, maar ook voor heel veel anderen. En, maar het gaat nog niet zo goed met de crowdfunding. We zijn hem vorige week vrijdag begonnen. En we zitten nu op 17%. En dat is al aardig. Alleen we hebben nog ongeveer 39 dagen te gaan. En ja, we proberen eigenlijk zoveel mogelijk mensen wel ervan bewust te worden van dat het echt iets is wat best wel waar veel bij komt kijken, waar we nog heel veel voor moeten doen. En dat het met name gewoon een heel gaaf product gaat worden in oktober. En zeker als de crowdfunding ook behaald is met de €10.000, dan brengen we onze eerste single ook uit. Dus we proberen heel veel mensen gewoon te triggeren ook van ja, het komt er echt aan. Het is geen onzin. Het is echt gewoon bloedserieus. En maar goed, we hebben gewoon nog donaties nodig. En we hebben hele leuke tegenprestaties van een ontbijt op bed tot aan wat is het? Koken bij mensen thuis, de afwas doen, Skype-sessies, noem het maar op. Alles kan. Ja, zo gek als mogelijk. En mag je ook nog ergens spelen of is het toch vooral afwassen? Nou, we hebben ook huiskamerconcerten. Ja, dat komt er ook bij, ja. Hey, de ene plaat wordt voor 2000 opgenomen, de andere voor een ton. Dus jullie zitten er mooi wat tussenin. Je hoeft de rekening niet uit te leggen, maar hoe zijn jullie op dit bedrag gekomen? Heeft dat met een dure studio te maken of met een duur productieproces? Ja, beide. Ja, voornamelijk, we zijn in 2016 zijn we daar al geweest bij die producer en bij die studio. En, is dat geheim? Of? Nee. Wie is de producer en wat is de studio? Bouke van der Laak is de producer bij Studio Spitsbergen. Ja. En waarom hij? Dat was gewoon gelijk een klik vanaf het eerste moment. Het muzikaal en gewoon vriendschappelijk ook wel. Ja. Dus het, Nee, maar ik kan me voorstellen, meestal zijn bands ook, jongen, die plaat vind ik goed, die vind ik goed klinken. En dan zoek je erbij, wie heeft die plaat gemaakt, opgenomen, et cetera. Zo is het bij jullie ook gegaan? Nou, het grappige is dat toen wij hem ontmoetten, toen waren wij nog heel erg in een soort productie, echt ontwikkelingsproces van hoe klinken we nou. En
zonder dat wij... Ja, je moet altijd aan iemand uitleggen hoe muziek klinkt. En op het moment dat als jij mij vraagt, hoe klinkt jouw stem? Ja, leg dat maar uit. En dat is in een studio het allermoeilijkste. En op het moment dat iemand aan de knoppen draait en jij denkt van, oké, wow, hij heeft ons echt begrepen van wat we hebben uitgelegd of wat we niet eens hebben uitgelegd. Dat heeft ons zo getriggerd om ook gewoon hem weer op te zoeken. Zo van, nou, dit zijn de nieuwe nummers. Hij heeft alles al gehoord wat op de plaat komt. En hij zegt van, ja, we weten wat we gaan doen. En dat voelt gewoon heel vertrouwd. En het allerbelangrijkste is natuurlijk ook dat je in een plek komt waar je juist die emotie kwijt kan. En het is gewoon een prachtige plek waar we terecht kunnen. En dat, Studio Spitsbergen is fantastisch. En Focus heeft opgenomen Herman Brood in de vroegere jaren voordat Bouke er zelf zat. Die zit er sinds 2003. Maar er staat gewoon geweldige apparatuur en dat is echt iets wat, als we daar nog voor zouden moeten crowdfunden, dan kan je dat bedrag wel keer 4 doen, denk ik. Maar dat terzijde is het gewoon, het is inderdaad echt een klik en je vertrouwt het ook toe. En daarnaast het bedrag natuurlijk, we doen alles in eigen beheer. Dus er is geen sprake van een scene-deal, dus alles wat wij opnemen blijft ook van ons. En dat is namelijk wat we gewoon heel graag willen. En natuurlijk, je kan voor €4.000 opnemen, maar dan gaan we er niet vanuit dat er het optimale uit het album wordt gehaald wat erin zit. Nou, je hebt een mooi, en dat vind ik heel leuk en ook lekker eigenwijs. De lat gewoon hartstikke hoog. Absoluut. Dat mag toch? Absoluut. Ja. Maar goed, als je het niet halen, wat dan? Jullie gaan wel het een en ander al in beweging zetten dus. Ja. We gaan er gewoon vanuit dat we het gaan halen. You just do it. We gaan het gewoon doen. Absoluut. Want jullie zeiden al even, nummers zijn in principe allemaal al klaar dus? Nou, nog niet allemaal. Er moeten volgens mij nog 2 nummers geschreven worden. Voor, zoiets afgemaakt. Ja, er liggen heel veel kleine ideetjes, alleen het is nu nog samenvoegen. En dan de studio in. Ja, nog een halfjaartje. Ja, want 1 keer in de studio, dan wil je ook echt, moet je echt aan de bak, hè? We hebben natuurlijk allemaal ook nog onze studie en alles ernaast. En we doen het in delen. Geen zomervakantie dit jaar. Ja, wel zomervakantie, maar we zitten ongeveer 8 weken... gaan we naar de studio en we gaan volgende week ook al beginnen. Dus het is opgedeeld over een heel half jaar. En in eind augustus moet het helemaal klaar zijn. Ja. En dan gaan we het laten horen. Go for it, guys. En dan komen jullie hier terug met het nieuwe album. Zullen we dat gewoon afspreken? Hey, doe even een oproep, want dit is natuurlijk voor de kunsten. En daar geven wij graag een podium aan. Dus dat is de camera en dit is de radio. Doe een oproep. Overtuigen mensen, drama. Help deze muzikant. Wij zijn Holloman. Wij zijn een alternatieve rockband uit Groningen. En we zijn een crowdfunding campagne gestart voor ons debuutalbum, wat wij in oktober 2018 willen gaan uitbrengen. We zitten op 17%. We hebben nog maar €1700 en we willen heel graag nog wat meer. Er zijn hele leuke tegenprestaties. Ga naar www.voordekunst.nl en zoek Holloman op met een E. En doneer alsjeblieft een beetje of heel veel wat je kwijt kan. En help ons bij het realiseren van deze droom. Succes, dames en heren, applaus. Ja! En nou spelen. Yes, dankjewel. Ja, we houden graag Meesken een podium. Jong talent, dat is deze band zeker. En had je wat wollen, zeker in de muziek, dan krijg je dus de verhalen hoe studio's, producers en dat kost geld. En waar weet KO, al is het maar een per euro, toch deze band stipje. En ze staan er klaar voor. Ga ik nog één ding vragen? Hoe heet het nummer? 4 Years. Live in de win! Ago I saw you, you saw me. You didn't want to get to know me, cause I was troubled. You pulled on me, you felt attracted to me, but you couldn't talk to me, cause we saw your boyfriend looking. 2 years ago I saw you, you saw me. We spent a lot of time on Mondays, we're lovely troubled. You got closer to me, you left your scent on me, you meant the world to me, so I promised you gave up drinking. I'm confused, I know, I'm trying to let it go, but I still want you. I'm confused, I know, I'm trying to let it go, but I still want you. 1 year ago I saw you, you saw me. Oh, every day we spent together, never felt so happy. When you were away from me, you needed more than me. You started lying to me, you cheated but we kept on trying. I'm confused, I know, tried to let it go, but I still want you. I'm confused, I know, tried to let it go, but I still want you.
with. I've learned so much from you and I'll cherish all those memories. I feel we can't give each other everything we need, that's why we must let go. Our paths will cross again and I'll be so proud of what you've achieved. I hope to see you happier than ever. You'll always be important to me and I hope you live your dreams, become successful in music and live life beautifully. With love, Hermine. Ik hoop dat het slaagt, want dat leeft in ieder geval een fantastische album op. En in oktober weer een mooie optreden hier in Noorderwien live. Hallo Man, M-E-N. Zet ik hem er even bij. Voordekunst.nl. Stiep je ze. Al is maar €5. Doet er al je niks aan. Go for it, guys. Het was fantastisch vanmiddag. Dankjewel. Jo, bedankt. Doe je voorzichtig vanavond in Groningen? Komt helemaal goed. Grote stad, hè? Ja. Ik ben al lul aan het worden. Dankjewel, jongens. Hallo Man, live in Noorderwien. Aas is nog terug bij een optreden van Doublon. Maar wij draaien eerst even muziek. En dat... Wie ik even kwijt? Wie het net... James Arthur? Ja. Hey, you there? Can we take it to the next level, baby? Do you dare? Don't be scared. 'Cause if you can say the words, I don't know why I should care. 'Cause here I am, I'm giving all I can, but all you ever do is mess it up. Yeah, I'm right here, I'm trying to make it clear that getting half of you just ain't enough. I'm not gonna wait until you're done pretending you don't need anyone. I'm standing naked, I'm standing naked. I'm not gonna try to decide you're ready to swallow all your pride. I'm standing naked, I'm standing naked. Hey, get out. I've got nothing left to give and you give me nothing now. Read my mind. If you ever want me back, then your walls need breaking down. 'Cause here I am, I'm giving all I can, but all you ever do is mess it up. All you ever do. Yeah, I'm right here, I'm trying to make it clear. Getting half of you just ain't enough. I'm not gonna wait until you're done pretending you don't need anyone. I'm standing naked, I'm standing naked. I'm not gonna try till you decide you're ready to swallow all your pride. I'm standing naked, I'm standing here naked. Oh, I wanna give you everything, I wanna give you everything. Oh, I wanna give you everything, I wanna give you everything. Oh, I'm not gonna wait until you're gone, 'cause you pretend that you don't need anyone. Can't you see that I'm naked?
standing here. Naked en James Arthur bracht het bij hem. We beginnen weer, en ik voor de laatste keer trouwens, dit is een beetje het duo. Ja, duo, maar ik kan ook net meer officieel is, want het is nog dubbel. Ach, hey, 2018 dames, concreet, wat ben je maar even van doen? Nou, we hebben het over een nieuwe single. Ja, want je mag nog 2 maken. Dat klopt. En het weer een beetje afwegen van ja, welke kant geven we een beetje op. Omdat wij tijdens optredens toch wel heel volle meezing ding toch. Om rustig, maar voornamelijk feest eigenlijk. Ik heel volle medleys en wie ziet het idee van de toppers, dat wat. En we hebben nou een plaat waarvan we denken van ja, dit zou hem samen kunnen horen, ja. Dat is een besteed noemen dat je hem op je eigen manier weer opnemen dan? Ja, in principe wel ja. Dus ik ben heel benieuwd. Ja. Ik heb heel grappig gevonden dat je hem wat nice happy ding. Ja, dat is toch dat zijn we correct nog. Van, ja, bij zijn erfenis, dus de legacy. Dat sowieso, maar ik gewoon, als wij bereiken zo'n maaien wat zij bereikt hebben, dan ben je het al wel dan kun je heel trots zijn. Nou, ze hebben een heel groot west, hè? Ja, absoluut. Daarom. Dus zij gewoon echt leuke nummers maken. Dus er is niks op te maken. Nou, en vind ik wel leuk dat je als nieuwe generatie dat soort, duo happy wie beroemd en toch ook weer een beetje meenemen naar de moderne tijd. Ja, maar ik kreeg wat Gerda zei, het zijn hele leuke nummers. En het publiek waar wij eigenlijk volle voor optreden, ja, die kennen die muziek. En ja, 2 stemmig erin kwijt. En ja, dus als je het zelf leuk vindt, dan straal je dat vaak ik wel wat oor. En dan neem je, ik wil wel meestal een mooi enthousiasme of in je enthousiasme wel mooi. Dus ja, en die muziek die leeft denk ik wel heel lang terug. Hopelijk wat wij Gindwaan en ik. Ja, nou, in ieder geval muziek. Als we dat, wij coveren alleen maar. Nou, waar weet je bent er maar een jaar bezig, dus waar weet wat er al nog uitkomt. Dus, het gejat als... Ja, toch? Ja, vind ik. Welk gejat nummer door hem nou? Nou, we gaan nou een gejatte slagermedley doen. Oh, slager? Ja. Compleet wat hoors. Mijn hemel. Mag ik in Duits... Ja, en hier komen... Hoe heet het doen? Ja, gewoon slagermedley. Oh, het is een slagermedley, dames en heren. In Noorderwind live. Cheira, cheira Madre del Sul. Cheira, cheira Madre. Oh, cheira, cheira Madre del Sul. Cheira, cheira Madre. Bist alles, was ich habe auf der Welt. Du bist alles, was ich will. Du allein kannst mich verstehen. Du darfst nie mehr von mir gehen. Du kannst nicht immer 70 sein, Liebling, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Einmal da wirst du 70 sein, dann bin ich noch bei dir. Denn du bist immer geliebt von mir. Schön ist es auf der Welt zu sein, wenn die Sonne scheint vor groß und klein. Du kannst atmen, du kannst gehen, dich in meinen Freund und alles sehen. Schön ist es auf der Welt zu sein, sagt die Friedensstund der Status rein. Du und ich, wir stimmen ein. Schön ist es auf der Welt zu sein. Deze uit de kleine teen, hè? Ich bin wie du, wir sind wie Sandene, und darum glaub ich dich so sehr. Oh, ich bin wie
Ah, wat een feest. Op deze vredemiddag en ik als laatste muzikale bijdrage in ieder geval vanuit de studio hier. Fantastisch duo. Dames, dank jullie hoor. Nou, je bedankt. Superleuk. Helemaal boeten de poes, joh. Ik kijk, ik kom niet zien. Ja, dat komt weer goed. Leuk dat je wint. Succes met je beiden. En ik hoop je maar gauw weer te treffen hier. Nou, wij hopen het ook. En gewoon te vinden op Facebook, neem ik gewoon. Ja, Doublon mij Doublon. Ja. Ik spel het even, want het is best wel moeilijk. Ja, nee, en dan dat mag we net haar. En dan meer informatie. En als je maar wat weten willen, dan kun je hem daar dus te lonen. Dankjewel, dames. Hartstikke mooi. Goed, vanuit dit plak wens ik hem alvast een heel mooi weekend aan. En naar de verhellingsjoggen nog een hele mooie snijnd aan wezen. www.youtube.com/Noorderwind. Daar staan alle live filmpjes op. En we kunnen u zich volgen via Facebook natuurlijk. En dan gewoon Noorderwind live. Dit weer het. Dankjewel voor het chillen. En we draaien nog hier plaats. Komt van Lenny Kravitz.